Het is weer vreemde midden, maar het weekend vader door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland, dames en heren. Welkom bij Noorderwien Live. Komende 3 uren. Wij is er in ieder geval weer een mooi muzikaal feestje van. Verschillende artiesten, bands, van alles. Je hoort in ieder geval. Het is wat rommelig in mijn hollen. We gaan naar je audiotafel. Het is wat oors, Regina. Nou, dat is natuurlijk hartstikke mooi dat er Nike wat is. Hè? Ja. Dat is natuurlijk kwalitatief heel goed bedacht. Ja. Klinkt ook nog geweldig. Maar ik ben wat chaotisch, Ja, hoe vind je dat? Had me je even- iedere week gewoon? Nee, valt wat daar eigenlijk. Ja. Ik had altijd zwier op mijn manier, maar... Ja, dat is weer. Dat is weer, ja. Hoe is het bij jou? Nou, het is alweer een paar weken geleden, maar ik had een hartstikke leuk optreden gewoon bij de Nacht van de Doden in Amsterdam, bij Jordi. Het mooiste compliment wat ik kreeg wie dat er een man van Boetnau, hij wie Boeten, en hij zei, ik ben naar binnen gekomen om Jim. Het wie het gedachte dat ik even in Ierland wie en een pub inroen en daar stond in uit het Hertes jongen. Ik ben om Jim binnengekomen. Dat is weer een mooi compliment. Ja, dat is prachtig. En nou ja, nou het toch hoe ha. Ja. Ik wil er toch even stil bij staan bij Gerrit. Vertel. Ja, nou ja, hè, van Skeffer. Ja. Het is natuurlijk, het komt natuurlijk steeds meer voor hoe ouder je wordt dat de meesten wijvallen. Ja. Maar dit wie natuurlijk wel een hele bijzondere muzikant, mijn Brieke Beck. Ja. En ik wil eigenlijk, nou zit ik namens Noorderwien iedereen hele protte leefde en kreeft daar wensje die het oudskiet nemen had van Gerrit. Ja. Moon is de chance, begreep ik. Een muzikant. Hij is, ik was een aantal keer geweest. Heel kwaad ziek geweest. Misschien hier het al langer, in ieder geval. Maar in ieder geval tussen het constateren en de problemen en het versterren wie fjouwer wieken, dan gaat het rap, hè? Ja, dan gaat iets heel rap en dan is het natuurlijk een grote klap. Ja. Maar goed, ja, het leven gaat verder en de muziek, die bloeit. Maar we zijn wel missen. Gert, met je rest in peace. Zullen we het dan maar op zien rock'n'roll zitten? Rest in peace. Hartstikke mooi. Zullen we naar die meneer, hè? Die had een mooi pak, hoor. Ja, maar dat is ook een qua muziek brengt leven. Hè? Ja. Hij ziet er weer super gelikt uit. Ja, ik was haast net naar zijn verstand in. We praten straks verder, Regina. Zij maakt het weer de vlog. Is te zien op zijn eigen YouTube-kanaal, youtube.com/Noorderwien. Op zijn Facebookpagina, op alle mogelijke manieren. En ja, dit is netjes, meneer Peter Douglas. Meneer Douglas moet ik eigenlijk nu zeggen. Hè? Ik denk, ik ga naar Friesland, ik claim eens netjes aan. Ja, doe je altijd even iets extra's? Zeg je? Ja, voor Friesland wel. Dat moet, hè? Dat moet. Mooie oranje das. Ja, toch? Echt? Ja, nou. Hoe lang zing jij al? Hoe lang ik zing? Ja. Jongen, Ja, ik durf het schaamteloos te vragen. vanaf mijn 7e jaar. Dus ik ben nu 62 word ik, dus reken maar. Dus 55 jaar. En wanneer schoof Frank Sinatra in jouw leven? Toen ik 7 werd. Ook gelijk? Ja, mijn vader draaide Strange in the Night. En die zei, jongen, dit is de beste zanger van de wereld. En hij Dat ben ik er absoluut met hem eens, heeft trouwens. gelijk gehad. Ja. En sinds die tijd luister ik nergens anders meer naar. Ja, fantastisch, man. Dit jaar, het zit er bijna op. We gaan een beetje terugblikken. Wat voor jaar was het voor je? Het was een druk jaar. En natuurlijk deze maanden, september, oktober, november, december, is ontzettend druk voor mij. En ook samen met mijn vriend Johnny Rosenberg, die kennen jullie ook wel. Ja. Morgen vliegen we naar Montreux om daar een show te doen. Oké. Dus ja, Douglas en Rosenberg gaan ook over de grenzen. Dus het is gewoon hartstikke leuk. Sta je dan in een hotel of in een club? Montreux Palace. Oké. Heel mooi. Heel mooi. Ik geloof dat de champagne uit de kranen komt daar. Hier gewoon water, hè? Ja, dat is prima. Prima. Veel beter. Veel beter. We gaan straks verder praten. Eerste nummer, welke ga je doen? Een nummer van het nieuwe album wat gaat komen in april. Lady, Sweet Lady. Gaan we straks te praten. Nu live in Noorderwien. Peter Douglas, dames en heren. Lady, are you crying? Do the tears belong to me? Do you think our time together is all gone?
dreaming. I'm as close as I can be. And I swear to you, our time has just begun. Close your eyes and rest. You're very mine. I promise I will stay right here beside you. Our life had just begun, became entwined. I wish that you could know how much I love you, lady. Are you happy? Do you feel the way I do? Are there meanings that you never heard before? Lady, my sweet lady, I just can't believe it's true. But it's like I have never loved before. Lady, I love you. Kun je niet eens gewoon 3 uur lang alles doen hier? Ja, ik ben een enorme Frank Sinatra fan. Ik heb thuis 2 verboden inmiddels. Johnny Cash mag niet meer draaien. Frank Sinatra is ook Mag dat niet meer? Waarom niet? te veel. Oh, te veel thuis bedoel je? Ja, ik draai het alleen maar op een gegeven moment. Ja. Dan waren ze er toch wel een beetje klaar mee. Mijn vrouw heeft de cd's in de auto's ook verstopt. Ik heb alleen maar Sinatra in de auto. En als we op vakantie gaan naar Italië vorig jaar, heeft ze verstopt. Maar ik heb er wat op gevonden, zo'n sticky, hè? En die heb ik verstopt. Die Gelukkig heb je overal dekking tegenwoordig. Precies. Ja, Spotify-lijstjes. Is het alleen maar Sinatra? Wat ik doe bedoel je? Ja, eigenlijk wel. Ja, en natuurlijk nieuwe stukken, zoals dit stuk is niet nieuw. Het is van John Denver. Ja. Maar op mijn album... Dat ver Sinatra je hem bent. Ja, Frank heeft het nummer ook gezongen hoor, ooit. Maar eigenlijk is het, zing ik eigenlijk alleen maar Sinatra, ja. Fantastisch. Ja. Ben je ooit naar Amerika geweest? Om bijvoorbeeld, je hebt van die Elvis Presley reizen en dan ga je naar plekken toe waar hij wat dingen heeft gedaan en opgedaan. Heb jij dat met Frank Sinatra ook gedaan? Heb ik gedaan, maar niet in een verband, in een reisverband. Ik heb het zelf opgezocht en ik heb het op zijn 81ste verjaardag gezongen in New York, hè, ooit. Oh ja? Ja. Serieus? Ja. In Marriott in New York. Frank was er zelf niet meer, want hij was toen 1,5 jaar voordat hij stierf. Maar ik heb Nancy ontmoet en Frank Jr. en Tina. En... Hoe doe je dat? Gewoon bellen, ik ben... Ja, ik kom uit Holland, ik ben Pieter. Ja, ik kom eigenlijk om een taart brengen. Ik zou het eens even laten horen hoe het echt moet. Nee, ik heb toen Frank Sinatra 72 werd, heb ik een single opgenomen, ook een album opgenomen. En daar heb ik een nummer op geschreven. Dat heet Thank You Frank. Ja. En dat heb ik opgestuurd toen naar hoe heet het? Naar Nancy. Ja. Daar had ik het adres van kunnen krijgen. En toen kwam er een fax binnen. What you did for Daddy, we love you. En 10 jaar later word ik uitgenodigd om op zijn verjaardag te komen zingen. Ja. Nou ja, dat was natuurlijk wel uniek, hè? Scary shit. Ja, dat was echt te gek. Dat is echt te gek. Straks even. Mooi dat je bent. Ja, dat op in Frank Sinatra hard weer goed. We moeten straks ook nog even uitspraak had dat Frank natuurlijk beter weer dan Elvis Presley. Daar heb ik al ongeveer 20 jaar een dispuut met Ivo Poels, mijn oer. Dus goed. Ik ga naar de volgende mensen. Ze zijn een heel tijd uitgekomen, dames en heren. Ik denk wel 8 jaar hier. Maar ze zijn weer bij elkaar. Dat doen we. Welkom. Ja, dat doe trouwens. Meteen even. Waarom waren jullie ermee gestopt? Nou, we hadden niet zoveel zin meer. En, en nu weer wel. Dus ja. Waar kom je vandaan? Gelderland. Gelderland? Ja. En waar precies? Veluwe. Ja, maar wat heb je daar in Gelderland? Waar jullie vandaag komen weer een speciale
Nou, we hebben hier bijvoorbeeld in Friesland, je hebt Fries, maar ook allemaal accenten nog en onderdelen ervan. Hoe zit dat in Gelderland? Veel te veel om op te noemen. Ja, hè? Ja, je hebt Veluwe, je hebt Achterhoeks, van alles. Ja. En welke hoek horen jullie? De Veluwe. Gewoon de Veluwe. Maar wat jullie doen is Veluws? Veluwe, ja. Ja, mooi man. Stel je band even voor. Ja, wie bent dat doen? Hier is de zanger en gitarist Dennis Buiting. Ja. Drummer Mathieu Strijk. En ik ben bassist René Sluighuis. Ik wil jullie graag horen. Speel me, jong. Ik moet niet in het Gronings beginnen. Nee, dat doe ik niet. Daar komen jullie niet vandaan. Hey, wat is het eerste nummer? Het eerste nummer heet Beesten en Feesten. Daar ben ik altijd voor. Dames en heren, live in Noorderwind. Dat doen we. Het is weer zaterdag, die tomaten gooien vast. Vanmiddag gekrost op al de motoren. Oh, we doen gewoon naar een feest, natuurlijk met rock and roll. Vannacht behalve liqueur. Feesten, feesten als een ongeremde vrijgezel. Feesten en feesten, dat doe rocken, redden wel. Dat doe rocken, redden wel. Dat doe rocken, redden wel. Nu brengt me op de plek voor het feestje is. Oepa, de vrouwtjes ben niet mis. Maar wie haalt eens een blaadje bier? Ik ben op zoek naar een hoofdvertier. Wie gaat hier tekeer als een dolle stier? Feesten, feesten als een ongeremde vrijgezel. Feesten en feesten, dat doe rocken, redden wel. Dat doe rocken, redden wel. Dat doe rocken, redden wel. Zo, de kap is eraf, jongens. Oh, nu is het feest gedaan. Maar wie wil nog niet gaan? Eerst nog de vrouwtjes inspecteren. Oh, daar zie ik de Berlijntjes staan. Super strak en met blond haar. Cool, dat had je er moeten zien. Feesten, feesten als een ongeremde vrijgezel. Feesten en feesten, dat doe rocken, redden wel. Dat doe rocken, redden wel. Dat doe rocken, redden wel. We hebben natuurlijk ook cadeautjes mee. Hè. We komen natuurlijk niet voor niks helemaal van de Veluwe. Jongens, Gieboe een luchtgitaartje. Kom er even gezellig bij, jongens. Hij staat in A, dus op zich heel standaard. Stikken ze allemaal even voor die gitaar vast. Improvisatie,
ook niet lukken. Ja, hij staat in A. Heel simpel, alles gewoon in A. Hier, Barbara. En weer terug. Volgende met luchtgitaar. Zie hem dan nog staan op zijn luchtgitaartje. De juiste akkoorden, altijd een goede snaar. En nog even wacht, dan is een dadoo-rocker. Geloof het of niet, zo wel zelf ook begonnen. Los op een luchtgitaartje. Ga los op een luchtgitaar. Ga los op een luchtgitaartje. Laat volwassenen zien dat je ook zelf een keertje baas bent. Dan breekt het niet aan dat hij ook weer naar school moet. Eerste klas worstelt zich doorheen. Oh, dat feesten en feesten, dat heeft hem echt aangegrepen. Oh, in de werkelijkheid komt voor hem verreken. Kom op, ga los op een luchtgitaartje. Ga los op een luchtgitaar. Op een luchtgitaartje. Laat volwassenen zien dat je ook zelf een keertje baas bent. Nu is het 30 jaar, bijna kats versleten. Zijn bakken borden, ben zo grijs als as. Zijn medebandleden ben hem allemaal gaan trouwen. Al is hij luchtgitaar, kon er echt aan bouwen. Geweldig. Goed gespeeld, jongens. Goed gespeeld. Lekker. Zeer lekker. Heb je er nog één? We hebben er nog één, jazeker. Ook wel meer hoor, maar... Nee, doe nou maar één. We hebben er wel wat tijd over. Dus, Ik vind best. ja, welke ga je doen? Zietsbaan. Oké, spelen! Dat doen we! Komt kutsen weer, de baan is nat. Zware baan, PK's brult hard. Motor aan de stad staan, en dat gaat in de bakken rust. Die wil ook wat achter.
kans, dus een tweede kans. Het wordt vol gas naar de eerste plek gezond. Oh, ik hoor als de kogel, als het grote stadwerk valt. De bakker is vlug krampachtig, als hij de ijsstreep nog wel haalt. Ziensbankrossen is vol gas rock'n'roll. Ziensbankrossen is vol gas rock'n'roll. Ziensbankrossen is vol gas rock'n'roll. Vol gas door de bocht. De asgebollen knorren gaat gezocht. Met 6 man te vullen, stoeltje op de tenen gaat op aan. De moed moet ik niet opgeven, als hij eerste worden gaan. En wat snel die dan? 1, 2, 3, 4. Ziensbankrossen is vol gas rock'n'roll. Ziensbankrossen is vol gas rock'n'roll. Ziensbankrossen is vol gas rock'n'roll. 1, 2, solo! Op de tafel bovenop. Stoesie hakt met de bek in het zand. Voor een dag weer opstaan, trapt dan over kruik weer aan. De moed wordt niet opgegeven, als hij eerste worden kan. En wat doet hij dan? 1, 2, 3, 4. Ziensbankrossen is vol gas rock'n'roll. Ziensbankrossen is vol gas rock'n'roll. 1, 2, 3, 4. Ziensbankrossen is vol gas rock'n'roll. 1, 2. Ziensbankrossen is vol gas rock'n'roll. Heerlijke band. Goed dat ze weer bij elkaar binnen. Ze zijn dus met hun trein. Beemte Broekland, als ik het goed zeg. Zijn jullie bijnamen nog actuele? Buitelaar, las ik, Sliekhuis en Strieken? Dat klopt allemaal nog, ja. Dat is een beetje uit jullie dialect, vertaal. Nou, buitelaar bijvoorbeeld, dat is een buitelaar. Ik ging heel vaak altijd op mijn bek. Op een of andere manier. En Tegenwoordig niet meer, hoop ik. nou, nog wel eens, maar het wordt wel minder. Maar ik dan gewoon keihard, dat wel. Sliekhuizer, dat is een verbastering van Slijkhuis. Oké, ja. Slijkhuis, Sliekhuizer, heeft veel meer, wel. En hij heet Strijk, de drummer. Strieken. Ja, dat is de strijkmeester. Ja, Ja, ik dacht strijker, dat kan ik nog. In je blote kont. ja dat. Hey jongens, wat een fantastische maand hebben jullie. Want jullie hebben in het voorprogramma van Bukkers hier in Neushoorn gespeeld. Daarna met Hoenekop nog gespeeld ook. Ja, klopt, ja. Ja, het viel nogal tegen, zeg maar, om een poot tussen de Friese deuren te krijgen, zeg maar. Ja, we zijn wat koppig in dat opzicht. Ja, allebei ook hoor. Dus, maar het is nou gelukt. En toen hadden we de deur open en denk van, nou, nu trappen we ook even door, zeg maar. Dus zijn we 3 weken bezig geweest. Ja. Hoe lang zijn jullie weer los eigenlijk? Een jaartje. Een jaartje ongeveer. Ja. Komt er nog platen? Ga je nog de andere dingen doen? Ja, 2020 komt in het teken van singles, clipjes, dat soort. Maar eerst een jaar opstarten, lekker spelen. Ja, even weer de rug nat en dan nu gewoon weer aan, ja. En eindelijk naar Friesland toe. Ja, Kom vaker. dat doen we zeker. Zeker. Goed zo. Dankjewel jongens. Dat doen we! Jawel! Jouw applaus. Ja! Dat en dan doe, W. Als het al op ziek is op internet trouwens. En een kind die horen hier, dat is hartstikke leuke band. Straks ga ik verder met Peter Douglas. What I Wanna Be's hier nog. We hebben Blackout en nog volle meer in de studio. Maar eerst het nice.
En welkom bij het tweede jaar oorlog van het eerste uur. Lekker ingewikkeld, meisje vertelt iets. Lekker rommelige Mickey, heerlijke Mickey. Leuke band, dat doen we, Regina. Hè? Dat is een leuke band. Dat doen we. Dat doen we, ja. Dat doen we. Dat en dan... Ik dacht eerst van doezwaard, maar dat is wat er is een beetje andersom. Ja, dat doen we. D-O-E en dan komen we. Oké. Maar Frank Sinatra, meest u dat net draaien thuis? Ja, ik dat nog... Ik ga een ban en Johnny Cash. Nou, wat sneu. Ik ben ja, alleen naar thuis ben, stiekem. En of had ik nog wat adresjes als op de fiets fut best en dan Frank Sinatra, even hotspots. bottleneck, even Johnny Cash of zo. Ja, maar is toch een keer ergens jaren, hè? Maar dan had je Jude Lok, want hij is er weer, hè? Ja, hartstikke mooi, man. Varken 4 trouwens, ik nog wel aardig jong. Daar kist ik nog in. Leeds, de finale is er weer met al die side-projecten die we al in Noorderwienhoorn hadden, of rond de weekend, zeg maar. Dat werd ik live uitstuurd op de stream van Omroep Friesland, moest ik nog even bijnemen. Dus als er net hinnen worst, dat kan ik me net voorstellen, want het wordt een hele leuke jongen. Maar goed, mocht al tussen zitten, dan kist er in ieder geval dat hele programma nog mij, de stream, mij beleven. Dus bij deze. Net stenen met de heren. Ja, ik ben naar Sjoerd en zo. Ja, iedereen had druk, hè? Ja, nou ja, dit is, ik had al zo vaak beloofd, nou mat het, dus ik kan er net meer onderuit. Of dan kom ik naar Leeds. Ja. Je kan maar op één plak wezen. Ik geef naar Peter Douglas. Nieuwe single uit dus. Ja, een nieuwe single. Fly Me Through the Years. Het is eigenlijk de jaren beschreven, de Sinatra-jaren beschreven. Het album gaat ook heten Fly Me Through the Years. Maar we hebben eerst gekozen voor de single Fly Me Through the Years te noemen ook. Ja. En daar komen allerlei stukjes uit het leven van Sinatra hoor je erin. Gooi er wel eens wat nieuws over, hè? Of ken je de biografie inmiddels ja, die kan ik uit je hoofd, hè? Elke reportage, documentaire op televisie, die kijk ik weer. En elke keer is het weer prachtig. Hè? Ben met Jezus. Ik heb ook absoluut zwak voor de man. Maar single dus en dan nou ja, nog meer releases dus. Ja, er komt druk. Een single komt eraan. Of die is er al nu. Ja, deze dus. En in januari de volgende single. En dan in april, mei het hele album. Waar een aantal stukken op staan uit mijn eigen years. Dus, fantastisch. Ja, leuk. Welke ga je doen nu? Fly Me Through the Years. Ah, kijk. Live in Noorderwind, Peter Douglas. Fly me through the years, good times and all of the bad. Laughter and the tears, the fun we've had. Fly me through the years and take me back to the start. All my souvenirs inside my heart. Fly me through the years, from the bottom of my heart to the top of my head. Let the memory start of the good life I have led. I have danced through autumn leaves and cruised about the moon. Many hearts I stole my way. Fly me through the years, good times and all of the bad. Laughter and the tears, the fun we've had. Fly me to the years and take me back to the start. All my souvenirs inside my heart. Fly me to the years. New Jersey kid on the block, not a nickel or a dime. I climbed right to the top, did it my way all the time. With my body and my soul, I would sing night and day. Many hearts I stole, did it my way all the way. Why don't you fly me through the years and take me back to the start?
my souvenirs inside my heart. I was the king of Caesar's palace, the Rat Pack's blue-eyed boy, raising hell around the world. I was the real McCoy. Fly me through the years, good times and all of the bad, laughter and the tears, the fun we've had. Fly me through the years and take me back to the start. All my souvenirs inside my heart. Fly me through the years. Through the years. Ah, die blazen ze alleen al. En dan die stem. Goed, nieuwe single, album uit. Morgen Montreux. Morgen Montreux. Klaag jij wel eens? Ja, we zijn toch Hollanders? Ja, we moeten een beetje klaar, hè? Ja, er is weinig beenruimte morgen, denk ik. Wat doe je daar? 2 uurtjes? We gaan daar... Nee, ik bedoel 2 uurtjes vliegen of zo? Met z'n tweeën vliegen we, ja. Maar een uurtje of 2. Anderhalf uur. Anderhalf uur, ja jongens, prima. Het is toch prachtig dat we dit mogen doen. Dit soort werk is toch fantastisch. Ik ben er heel blij mee. Ik ook. En je klinkt fantastisch. Kom vooral weer. Zeker als het album uit is. Zullen we dat afspreken? Als een single uit is, misschien volgende single of het album. Ja, mijn plugger Dennis die brengt jullie wel op de hoogte. Hè? Graag. Dankjewel. Goeie reis. Hoi. Pieter Douglas, yo! Ja! Straks hier de Wannabes, maar die mag even omprikken met kabels. En dat jou dus mooi even de gelegenheid om even om te blikken. Muzikaal op Vliende Wieken. Iris Kroes ziet je met haar harp naar je album uit. Prachtig. En als je er beeld bij haar, keek nog de vlogje van Regina. Dus dit is de vlog en de muziek van deze week. Yo, Wannabes! So here I am. It's just me without you. It happened so fast, and I wasn't prepared. I cover it up by smiling, but here's the real truth. I thought I was over you. I was there in my mind, but in my heart, letting go takes time. I'm almost done crying. I'm gonna get there soon, but right now, letting go takes time. Step by step, I'll figure this out and keep going. I'll try not to think, and I try not to feel. I'm working so hard to hide it, I just can't fight it. I thought I was over you. I was there in my mind, but in my Iris Kroes.
prachtig mooie zangeres. Een mooi album met trouwens. Die kwam bij de band nog trouwens. En de beelden, als je maar televisie of internet bij haar en je zag dat op dit tijd natuurlijk binnen sketten toch Regine Beelsma. Die is nooit wat dwanen met al die mooie vlogbeelden te maken. En ondertussen stik je tussen treien stoere Rotterdamse kerels. Ja, toch? Je stoere, ja. De Wannabes, leuk dat jullie er zijn, jongens. Welkom. En het werd weer een keer tijd ook. Niet Dat is een tijd geleden. Hoe lang is het geleden? 4 jaar of zo? Ja, 4, 5 jaar alweer, joh. Zo snel? Ja, echt, ja. Ja, ik ben wel ouder geworden, maar jullie niet. Nee, maar je ziet er niks van. Nee, hè? Je kan het hebben. Nee, ja, we hadden al een straatverbod gekregen natuurlijk na de laatste keer. Die is nou opgegeven, dus we mogen nou weer Oh, terugkomen. je kreeg een briefje van justitie. Nee, ja, dan komen ze persoonlijk melden natuurlijk. Oké. hè. Stel je jezelf even voor. Hallo, ik ben Harry van Ballenrooien. En jij bent? Rocco Di Cabrio. En jij bent? En ik ben Gilles. Nou, ik kan het zo niet uitspreken. Jullie gaan een feestje bouwen? Ja, Ik heb het publiek voor jullie geregeld. Oh, wat leuk. Hallo. Hallo, Het hallo. publiek hebben hier in huis, joh. Ja. Ja. Zullen we gewoon de Wannabes live in Noorderwien zeggen? Jongens, ga je gang! Live in Noorderwien! Goeiemorgen, goeiemorgen, goeiemorgen zonneschijn. Mens, wat kijk hier weer gezellig, een beetje lachen doet het pijn. Goeiemorgen, goeiemorgen, goeiemorgen zonneschijn. Je bent veel mooier met een glimlach, je kunt maar beter vrolijk zijn. Goeiemorgen zonneschijn, zing maar lekker mee met mij. Goeiemorgen zonneschijn, je kunt maar beter vrolijk zijn. De schoenen zo van die groene. En toen zei die dame, die zit in de reclame. Ik zei dat is klasse en wilde ze passen. Maar kreeg in de gaten alleen kleine maten. Ik zag een cashier met zijn derrière. Ik wilde pipeten, hij past voor geen meter. En toen zei dat vis met een stalen gezicht. Bij me moet je niet wezen, ik heb alleen nog met deze. Wat een chagrijs. Jongens, weet je wat ik altijd heb? Ik sta altijd in de verkeerde rij bij de kassa. Dan ging je eindelijk aan de beurt. En dan heeft dat mensen niet eens de moeite om je van te kijken. Hey, en weet je wat ik zo altijd zie? Een flauw vermoeden, ja. Goeiemorgen, Goeiemorgen, goeiemorgen zonneschijn. Mens, wat kijk hier weer gezellig, een beetje lachen doet het pijn. Goeiemorgen, goeiemorgen, goeiemorgen zonneschijn. Je bent veel mooier met een glimlach, je kunt maar beter vrolijk zijn. Goeiemorgen zonneschijn, zing maar lekker mee met mij. Goeiemorgen zonneschijn, je kunt maar beter vrolijk zijn. Had me toen weer gehad, dus ik ging naar de strand. Om weer eens te stappen en een pilsje te happen. Ik dronk gestaag, een stuk in mijn kraag. En toen zei die barman, ik heb er genoeg van. Je moet maar eens opstaan en lekker naar huis gaan. Als ik er een jak zie, dan nam ik een taxi. Kijk, Dat op de zopen, ik ging lekker lopen. wat maakte na uur in de tuin van de buren. En dan leg ik me daar staat de buurvrouw in één ogen mee. Ja, en toen? Zeg je met de chagrijnige waffel dat ik in mijn eigen struiken mocht leggen. Buikstapbuurman. Weet je wat ik dan zie? Ja, echt wel. Goeiemorgen, goeiemorgen, goeiemorgen zonneschijn. Mens, wat kijk hier weer gezellig, een beetje lachen doet geen pijn. Goeiemorgen, goeiemorgen, goeiemorgen zonneschijn. Je bent veel mooier met een glimlach, je kunt maar beter vrolijk zijn. Goeiemorgen zonneschijn, zing maar lekker mee met mij. Goeiemorgen zonneschijn, je kunt maar beter vrolijk zijn. Laatste stukje met z'n allen. Ik hier in de studio. Kom maar. Goeiemorgen, goeiemorgen, goeiemorgen zonneschijn. Mens, wat kijk hier weer gezellig, een beetje lachen doet het pijn. Goeiemorgen, goeiemorgen, goeiemorgen zonneschijn. Je bent veel mooier met een glimlach, je kunt maar beter vrolijk zijn. Goeiemorgen zonneschijn, zing maar lekker mee met mij. Goeiemorgen zonneschijn, het kan zo gezellig zijn. Goeiemorgen zonneschijn, lachen doet je echt geen pijn. Goeiemorgen zonneschijn, met z'n allen dat is fijn. Goeiemorgen zonneschijn, je kan maar beter vrolijk zijn. Heerlijk om die man weer eens even te hebben. Ik moet er even over je schoenen. Jeetje, dit zijn wel echte glamour en glitter schoenen, hè? Meer orthopedische schoenen zijn het. Heeft hij een beetje last van zijn hakkies? Ja, ik krijg ze van de verzekering. Ja, hè? En ik kan nog geen poot recht oplopen, hè? Geweldig. Nee, maar ik heb van mezelf een minderwaardigheidscomplex. Oh. En als ik nou een beetje hoger, dan voel ik me sterker. Vandaar.
Maar goed, met die opmerkingen van hem. Dat zou je ook wel staan hoor. Dank je. Nee, maar dat komen we weer op niveau. Moet ik de hele dag op dat soort... Nou, niet de hele dag, als Nee. je op tv bent. Hartstikke goed aan. Hoe is het met jullie verder? Ja, verder is het goed. Druk, heel land door? Ja, het hele land door. En ja, vandaag helemaal hier. Dus dat vonden we echt wel tof. Dat we weer Helemaal naar Friesland. Ja, maar voor ons is dat echt wel een tering en het rijden natuurlijk. Maar dat doen we graag hoor. Weet je ook eens wat wij hebben als wij naar Ahoy moeten of zo? Hè? Jawel, maar dat is wel een zegen natuurlijk dat het allemaal in Rotterdam gebeurt. Ja, wat zijn de plannen? De plannen zijn lekker doorgaan zoals we dat nou doen. Ja, maar singeltjes, cd'tjes? Ja, singeltjes, cd'tjes en lekker veel optreden in het hele land. We hebben natuurlijk onlangs getekend bij Red Bullet. En sindsdien hebben we gewoon een grote bereik en een topteam achter ons staan. En dat hopen we dat we daar hele mooie dingen mee gaan beleven het volgend jaar en de jaren daarna. Ja, ben ik helemaal voor. Welk nummer gaan jullie doen? Ik denk dat we maar eens een lesje Rotterdams gaan geven. Ik ben helemaal voor. Ik zeg ja toch niet, John. Erg wel. Wannabees, live in Noorderwien. Ja toch? Niet dan? Echt wel. Mijn vader zei altijd Niet zeiken, niet zeuren. de dingen die komen precies als ze gaan. Soms moet je iets laten, Soms moet het gebeuren. soms valt er iets af en soms komt er iets aan. De een zoekt zijn heilige veder, De ander zijn heilige fles. Maar leeft hij een beetje tevreden, dan wie had het meeste succes? Ja toch, niet dan, echt wel. Het leven is logisch wanneer je het licht ziet. Ja toch, niet dan, echt wel. Zie je het anders, dan zie je het niet. jammer dit, jammer dat, jammer wit, jammer zwart, jammer wij, Jammer zij, jammer waar. jammer niet bij mij. Ja toch, niet dan, echt wel. Het leven is leuker, joh, zonder gezeik. Ja toch, niet dan, echt wel. Het gaat op het werk weer eens over migranten. Zou ik daar wonen, dan vluchtte ik ook. Mijn oom is verbouwd tot mijn lievelingstante. Hoe armer de aarde, hoe minder ik stoot. En blijf je net niet geloven, Al komt de waarheid weer mee. En kijk, die schijnt heilig naar boven. dan is hij de onderste twee. Ja toch, niet dan, echt wel. Het leven is logisch wanneer je het licht ziet. Ja toch, niet dan, echt wel. Zie je het anders, dan zie je het niet. Jammer dit, Jammer dat, jammer wit, jammer zwart, jammer wij, jammer zij, jammer waar. jammer niet bij mij. Ja toch, niet dan, echt wel. Het leven is leuker, joh, zonder gezeik. Ja toch, niet dan, echt wel. Het leven is logisch wanneer je het licht ziet. Ja toch, niet dan, echt wel. En zie je het anders, dan zie je het niet. Jammer dit, Jammer dat, jammer wit, jammer zwart, jammer wij, jammer zij, jammer waar. jammer niet bij mij. Ja toch, niet dan, echt wel. Het leven is leuker, joh, zonder gezeik. Het leven is leuker, joh, zonder gezeik. Het leven is leuker, joh, zonder gezeik. Echt wel. Zullen we er nog eentje doen dan? We zijn er ook al. Ook gewoon op z'n Rotterdams, onze nieuwste single Kennis zijn. Ik kwam hem gisteren bij de metro tegen. Ik zag haar staan op het perron. We waren beide zijn nat van de regen. Maar plotseling verscheen de zon. Toen ik haar 5 minuten had bekeken, dacht ik, die heb ik al eens eerder gezien. Ik had de moed niet om haar aan te spreken, maar in mijn hoofd vroeg ik een keertje op 10. Kan het zijn, kan het zijn, kan het zijn dat ik je ergens van kan? Kan het zijn, kan het zijn,
Kan het zijn dat ik je ergens van kan? Want volgens mij kom jij mij wel bekend voor. Ik weet alleen niet meer waarvan, maar de metro tendert nou toch echt door. Ik moet nou vragen waar ik jou van kan. Kan het zijn, kan het zijn, kan het zijn dat ik je ergens van kan? Ze keek me aan met ogen half open en hield haar hoofd iets naar opzij. Toen ging ze staan, kwam op me afgelopen. Ik schrok me dood toen ze me zei. Ik heb je zo eens een kwartier bekeken en dacht die heb ik al eens eerder gezien. Had iets de moed niet om je aan te spreken, maar moet zo overstappen op mijn team. Kan het zijn, kan het zijn, kan het zijn dat ik je ergens van kan? Kan het zijn, kan het zijn, kan het zijn dat ik je ergens van kan? Want volgens mij kom jij mij wel bekend voor. Ik weet alleen niet meer waarvan, maar de metro tendert nou toch echt door. Ik moet snel vragen waar ik jou van kan. Kan het zijn, kan het zijn, kan het zijn dat ik je ergens van kan? Kan het zijn, kan het zijn, kan het zijn dat ik je ergens van kan? Kan het zijn, kan het zijn, kan het zijn dat ik je ergens van kan? Kan het zijn, kan het zijn, kan het zijn dat ik je ergens van kan? Kan het zijn, kan het zijn, kan het zijn dat ik je ergens van kan? Arie van Ballengooien, Rocco Di Cabrio en Gilles de la Tourniquet. En ja, hij begint al te lachen. Nee, dat heb je helemaal goed gedaan. Wat heb je een prachtige bril op trouwens, zeg. Ja, dat is een dure. Sta je goed. 3 eurotjes. Fantastisch, dan weet je alles. Ja. En zitten jullie inmiddels het hele land door? Wij zitten inderdaad het hele land door. Met het stukje wat we nou afgereden, zeker. Hè, veel verder kunnen we niet rijden. Dan leggen we zo'n beetje in de Waddenzee. Ja, nou, je kunt nog naar de Waddeneilanden, hè? Oh, dat zou ook nog wat zijn, hè? Hebben we eens een keer gedaan op Texel, maar dan moesten we ook gelijk overnachten natuurlijk. Hè? Daar gaat er 's nachts geen boot meer terug. Nee. Mochten we na het ontbijt. Ja. Maar dat hebben we er ook graag voor over. Ik bedoel, we komen graag op de eilanden, maar we beginnen binnenkort op Curaçao. Dat lijkt me beter. Serieus? Oh, lekker. Curaçao, leuk reisje. Ja, vonden wij ook. Ja. Ja. Nou ja. Gewoon voor het optreden ook? Sorry? Om op te treden? Ja, nou ja, ook. Een beetje hangen, een strand. Ja, een biertje erbij en zo. Een beetje met je pootjes omhoog en een beetje zingen. Het is eigenlijk zo'n beetje wat we altijd doen. Een beetje hangen, een beetje zingen. Meer niet. Vandaag nog plannen, want vanochtend zijn jullie begonnen in Sneek, geloof ik? Ja, dat klopt. We zijn vanochtend begonnen bij die andere radioomroep hier uit de omgeving. Ja. Mag ik wel zeggen, toch? Ja, hoor. Bij Radio NL hebben we fantastisch... Oh, dat moet ik wel even... Ja, dat is hartstikke leuk. Mensen moeten vanavond maar eens kijken. Want die hebben een dartwedstrijd hebben. Hè? Ja? Hebben er wat van meegekregen? Nee. Ach, elke week doen ze een dartwedstrijd met de artiesten. Okay. Wij hebben vandaag het spel meegespeeld. En Arie heeft de hoogste score. Dus hey, daar kom je dus voor uit Rotterdam. Ja, toch? Om te darten. Juist, om te darten. Op de vroege morgen. Nee, we gaan dadelijk met een pleurisvaart weer terug naar Rotterdam, joh. Ja. Lekker naar huis. Lekker toch? Ja hoor. Moet je nog optreden het weekend? Nou, morgen weer. Morgen weer? Ja, vandaag hebben we genoeg gereden. Een promodagje? Morgen gaan we gewoon weer lekker onderweg. Ja. Lekker bezig, man. Lekker, hè? Ja, we zijn er blij mee, hoor. Ja. Goed zo, goed zo. Jongens, dankjewel. Dames en heren, applaus voor de Wannabes. Tot de volgende keer wat mij betreft. Hartstikke mooi, man. Ja, feestje net. Ja, ik vind het helemaal te gek. Ik hier ze eerlijk zijn nou net eerder echt wie het mee opvalt. Maar ik ga een ontzettend leuk vlogje maken, live. Maar dat doe ik natuurlijk ook op mijn eigen Facebookpagina wel. Hè? Wel eens wat interviewtjes. En dat wie in het Mediacafé. En daar ben ik hartstikke grutsk op dat ik dat even flikt hou. Ja, hartstikke mooi, man. Ja. Goed zo. Straks meer Noorderwind en een heel soort live muziek hier nog even uit de studio. Maar we beginnen eerst het Nijs.
Omroep Friesland. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede uur alweer van Noorderwien Live, het muzikale dwarsplein. We hadden muziek, maar soms hebben we het ook kunst, hebben we het over literatuur, hebben we het over goede evenementen, hebben we het over prachtig mooie initiatieven. En een hele tijd verleden kwam Simon Fuik, schreeuwer, ik maak er van programma's in Hilversum. Alles met het idee was wat mijn vriendschap te doen. En dan hebben we dan contact over. Er zijn fantastische dingen intussen al mij organiseerd. Bijvoorbeeld de vriendschapsdag in Haas, maar dit is volle meer gebeurd met het leger des Heils. En Simon mailde mij, zei ik heb al die leuke dingen. Nou, ik zei, dat mag me niet één ding doen. Dat mag even deel komen. Ja, Dag meneer Fuik. Ik wil nergens liever zijn dan hier. Nee, mooi man. Nee, Hoe is het? Ik heb, ja, super. Het is, voor mij zijn ik een paar maanden geleden al tegen, jongen, die vriendschapstrein die gaat doordenderen. Het is een groot succes Ja, geworden. het wordt steeds mooier. Weet je, wat je net noemde, Vriendschapsdag in Harlingen. Leger des Heils, weer 10 nieuwe avonden van de vriendschap in het komend jaar. Ja, want je hebt een aantal avonden van de vriendschap georganiseerd. Daar zit een artiest bij, maar je nodigt juist mensen uit om over vriendschappen te vertellen ook, hè? Ja, in de buurthuizen van het Leger des Heils, door het hele land heen, de grote steden, maken we een podium. Met Podium Harlingen maken we daar een podium. En daar vertellen we vriendschapsverhalen, maken we muziek. Juist voor de mensen die eigenlijk vriendschap nodig hebben om uit de shit te komen. Onderaan de ladder bungelen en dan heb je gewoon een hand nodig om die ladder op te komen. Nou ja, dat is de gedachte daarachter en eigenlijk ook wel de gedachte achter het nieuwe project wat eraan gaat komen. Daar ga je straks alles over vertellen. Maar je bent hier niet alleen. Nee, absoluut niet. Je mag je eigen vrouw even introduceren. Nou ja, ik, echt waar joh. Ah, nee. Nou ja, ik weet dat jij het kan, maar ik kan het ook. Ja, maar jij gaat dat nu doen. Ja, joh, nee, dit is meer. Ik ben nu tot nu toe steeds alleen geweest, maar wij zijn samen Podium Harlingen. Dus meer moet altijd alle techniek. Ze zijn net al normaal staat ze altijd achter de camera's en achter het geluid. Maar ze is ook kunstenares. Ze schildert en treedt eigenlijk voor het eerst wel redelijk mooi en heftig naar buiten. Met een aantal schilderijen in het komend weekend tijdens het atelier Route in Harlingen. Het is landelijk atelier weekend. Het komend weekend. Ja, ze kan gewoon geweldig schilderen. En ze heeft heel veel met muziek. Dus er zit heel veel overlap tussen haar kunst en de muziek. Maar de rest mag ze zelf vertellen. Maar dat ze goed is, dat kan ik wel bevestigen. Ladies and gentlemen, the one and only Mirjam. Hoi. Hoi. Leuk dat je bent. Ja, is goed. Ik even voor de radio. Sinds ik er een bij wil lid op dit stuit even een paar werkers. Die had ze hier op de bar. Del zetten. Dan hoor je gewoon de verhelling op snijden. Maar even zien of uw sturing op YouTube. Zo 2 prachtige werken. Ja. Wat zijn dit voor werken? Ik heb hier aan de linkerkant, kijken links voor ons rechts, staat een stukje dat is gebaseerd op Vlinder van Rowan Herzen. Ja. Ik heb voor alle leden van de band heb ik een kleine illustratie gemaakt in een boekje Echte Vriendschap van Simon. Ja. En dat is allemaal weer naar aanleiding ook van de documentaire die we hebben gemaakt voor Nicky Verstappen. Dat jongetje van 11 in Heibloem. Ja. En dat heb ik bij elkaar gecombineerd en daar een poster van gemaakt en gelimiteerd uitgebracht. Ik vind hem erg mooi. En aan de andere kant? Aan de andere kant... Nou, nee, Simon. Nee. Even wachten, Simon. Even wachten. Sorry. En de andere kant, dat is echt een schilderij. En dat is een schilderij van Robin Borneman. Ja. En Robin Borneman is echt een geweldige singer-songwriter van Nederlandse bodem uit Os. Hij zit nu in Amerika met het Trans-Siberian Orchestra. Okay. Echt een geweldig groot spektakel. Ja. En hij komt ergens, na kerst geloof ik, weer terug. Of misschien nog ergens tussendoor. Ja. Maar hij heeft daar ook een poster van in ontvangst genomen in Paradiso. Ja. Niet zo lang geleden. En was er erg blij mee. Ik vind het toch heel mooi. Meisje shorts vooral waarom? Ja, Simon? Ja, sorry jongen. Nee, zit je te plagen? Oh ja, maar terecht. Want het is natuurlijk verschrikkelijk wat ik dan doe. Nee, ik wil er even zijn, weet je... Vers van de pers, de Harlingen Courant, met de aankondiging van die atelierroute, waar dus die poster te zien is. Maar wat echt bijzonder is, we hebben hem tijdens de visserijdagen hebben we hem aangeboden aan de band. Tijdens de visserijdagen was Rowan Herzen in Harlingen. En we kennen ze dus inderdaad via die documentaire die we hebben gemaakt. En we hebben dat eerste exemplaar
aan ze overhandigd. Nou, die foto, hij staat in de krant. Hè. Dat doet er op zich niet zoveel toe. Maar dan kan je wel zien hoe onwijs blij ze mee waren. Want dat liedje, hè, dat eerbetoon aan Nicky, dat is echt een heel waardevol liedje, ook voor die band. En ze speelt bijna nooit live, maar het is echt dat. Het is ook inmiddels 21 jaar geleden, geloof ik. Maar het is nog steeds staat dat liedje kaarsrecht overeind. En wij zijn, je bent dan verbonden. En dan is zo'n collage van tekeningen. Het hangt ook in de repetitieruimte daar. Het zijn er echt super blij mee. Dus dat is echt heel bijzonder, hoor. Ja. Te gek bent. Straks praten we verder hoor. Net alleen de atelierroutes, maar er komen al die projecten nu en Frunskip. Maar ik ga eerst naar een band die een hele titelien eigenlijk. Hier al een plakje verzinnen hier, maar ja, dan komt het bij Willem de Vries in het systeem. Ja. En dan weet je, dat is chaos en dan moet je geduld hebben. Soms gaat het ook heel snel. Mijn excuus voor het wachten, maar goed, hier ben ik weer een kap groter worden, dus dat scheelt ik weer. Stel je hem zelf voor, je bent een band Blackout. Hoe is het? Ik ben Esmee. En doe best? Ipi Nienke. Arnoud. Feijen. Tieren. Jeroen. Mooi. En toch even een verhaal van de wet. Hoe lang besteed je al? Een jaar. Oké. Ja. En hoe bij elkaar kwam? Is dat via een opleiding, een squallen of wat oors? Ja, we zitten in Sneek op een kunstencentrum daar. En we wilden een soort extra goede band maken. Dus we zijn allemaal bij elkaar gezet. We kennen elkaar allemaal niet, maar we zijn nu echt gewoon hele goede vrienden ook geworden. Dat is toch te gek? Zeker, ja. Ik ga met een soundcheck. Het klonk hartstikke leuk. Voornamelijk covers. Of ben je nooit mijn eigen werk bezig? Nu vooral nog covers. We hebben 1 eigen nummer, maar we willen daar meer mee bezig. Ja, precies. Ja. Maar goed, je bent ook nog net zo lang bezig. Nee, dat is waar. Goed. Nou, je hebt een lekker spelen. Welke nummers gaan we doen? Carry On My Wayward Son van Kansas. Nobody's Wife van Anouk. En dan nog Radar. Ekele cliffhanger. Oh, let maar. Radar Love. Van wie? Ja. Ja, van waar? Zo, die wezen. Welke hoeken van Friesland kom je een beetje uit snits al hier? Vooral Sneek. Ben je maar snitsers? Nee. Oh, dat is een mooi plakje. Hartstikke mooi. Ik kom hier morgen, dames en heren. Blackout live in Noorderwien. Carry on my wayward son. Tell me peace when you are done. Lay your weary head to rest. Don't you cry no more. Above the noise and confusion, just to get a glimpse beyond this illusion. I was soaring ever higher, but I flew too high. Though my eyes could see, I still was a blind man. Though my mind could think, I still was a madman. I hear the voices when I'm dreaming. I can hear them say, carry on my wayward son. Tell me peace when you are done. Lay your weary head to rest. Don't you cry no more.
Ja, nee, prima. Maar wij hebben gewoon, want dan wordt die graag hier. Maar ik zei het stil, dus ik maak hier een... Ja, we vinden. Oh. Nobody's Wife. I'm sorry for the times that I made you scream, for the times that I killed your dreams, for the times that I made your whole world rumble, for the times that I made you cry, for the times that I told you lies, for the time that I watched and let you stumble. It's too bad, but that's me. What goes around comes around. Do you see that I can carry the burden of pain? 'Cause it ain't the first time that a man goes insane when I spread my wings to embrace it for life, sucking out his love. 'Cause I will never be nobody's wife. I'm sorry for the times that I didn't come home, left you lying in the bed alone, was flying high in the sky and needed my shoulder. You're like a stone hanging around my neck, say, gotta lose it for it breaks my backseat. I gotta say what I feel for I grow older. I'm sorry, but I ain't gonna change my ways. You know I try, but I'm still the same. I got to do it my own way. It's too bad, but that's me. What goes around comes around. Do you see that I can carry the burden of pain? 'Cause it ain't the first time that a man goes insane when I spread my wings to embrace it for life, sucking out his love. 'Cause I will never be nobody's It's too bad, but that's me. What goes around comes around. You see that I can carry the burden of pain. 'Cause it ain't the first time that a man goes insane when I spread my wings to embrace it for life, sucking out his love. 'Cause I will never be nobody's wife. I'll never be, never gonna be, never gonna be, never gonna be nobody's wife. Never nobody's Oh, dit is wel spannend, hè? Dank u wel. Laatste nummertje. Ja. Ray the Love. Van Golden Earring. Dat was hem. Ja.
newsman sang his same song. Oh, one more raid all over gone. When it's only in the more I've had enough. She sends a comfort coming in from above. We don't need a ladder at all. We've got a thing and it's called radar love. We've got the light in the sky. We've got a thing and it's called radar love. We've got a thing and it's called radar Wauw. Don krijg goed ook nog, hè? Ja, het ging krijg goed. Ja, er zit een storing in die microfoon. Maar, Oh, ik dacht ik heb weer zitten prutsen. dat weet ik net. Misschien wel niet, maar... Wie jou de graden Ik heb het wel eens eerder aan toen ik... Martijn? Ik ga het nu testen. Kijk, als ik het nu kan reproduceren, ligt het aan de microfoon. Oh. Heb ik het zelf? Hey, wie heel kwaad, heel niks van de hand. Oké. Hey, mooi, dit weer mooi. Dank je. Ja, ik vond het echt hartstikke leuk. Hey, vooral doorgaan. Gaan we zeker doen. Ja. Kom je met zwemmen net? Ja? Ja. Microfoon is net van jullie, dan komt alles goed. Dankjewel. Hey, tot de volgende keer. Hey, Blackout, dames en heren! Hey! Straks het verhaal van Simon Fuik natuurlijk. Maar eerst een man die achter de vleugel zit. Die stuurt me snel mooie filmpjes van de live-opnames. En ik kreeg lezen, Rinke Schroor. Een filmpje van een oor die hier die jongen in het MCL. Dat wist ontspelen. Ja, ik ben therapeutisch voor orenmeesken dwaande. Dus dat betekent dat ik graag muziek maak van meesken die mij graag jaren willen. En dan kom ik graag. Bij deze bestuurt nog. Ja. Welk nummer kiest Wannes eerst? Recht vooruit. Ik ben ervoor. Dames en heren, Rinke Schroor! Het is te laat voor mooie woorden. Ga jij maar weg als je dat wilt. Slechts de tranen zal ik drogen, verzonken in gedachten van weleer. Een toekomst leek mij afgenomen, maar ik weet het kon gewoon niet meer. Toch zal ik steeds weer aan je denken, alhoewel ik weet je komt niet meer. Want achter de wolken schijnt de zon. Een nieuwe toekomst, een nieuw begin voor jou en mij. Zo droog je tranen en kijk niet om. Want recht vooruit, zoals het ooit begon. Het is te laat voor fantasieën. Ik heb er toch zoveel gehad. Nu mijn wanhoop is verdwenen, zet ik neer wie ik ben. Draaide mee in een leven, door gemakzucht overmand. Laat me nu niet meer leven. Mijn blik vooruit, het is voorbij. Want achter de wolken schijnt de zon. Een nieuwe toekomst, een nieuw begin voor jou en mij. Zo droog je tranen en kijk niet om. Want recht vooruit, zo
zoals het ooit begon. Een muzikant met al zijn dromen, nooit begrepen, soms vereerd. Door commercie soms gedreven, overmand, doorloos gepraat. Slechts een enkeling wil het weten, wat mij drijft in dit bestaan. Slechts de toekomst zal het wijzen, of de denkers nog bestaan. Want achter de wolken schijnt de zon. Een nieuwe toekomst, een nieuw begin voor jou en mij. Zo droog je tranen en kijk niet om, want recht vooruit, zoals het ooit begon. Want achter de wolken schijnt de zon. Een nieuwe toekomst, een nieuw begin voor jou en mij. Zo droog mijn tranen en kijk niet om, want recht vooruit, zoals het ooit begon. Straks meer van Rinke Schroor achter de vleugel bij. Prachtig mooi nummer, Nederlandstalig. En hij zult meer voor u spelen. Maar eerst het Nijs.
Omroep Friesland. Noorderwiel live. Bij Willem de Vries. En welkom bij Noorderwiel Live. Het is een heerlijke chaos hier, dames. Vooral en heren trouwens. Maak er even bij. Dankjewel. Vooral in mijn holle joer. Ik ben een beetje rommelig, Simon joer. Ach jongen, hoe komt dat nou? Ja, dat weet ik niet. Ik weet niet. Zo leeft hij nog. Altijd zo rustig. Echt zo'n mooie, rustige man. Maar, ja, goed georganiseerd. Ja, dan komt er tenminste wat van, hè? Maar goed, doe best ik van de organisatie. We praten aan met die vrouw nog even over de kunstroute van Haast. Maar even over... vertel het zo maar even. Er komt een vervolg op die hele Funskips verhaal. Ja, het is echt een droom. Hè? Soms worden dromen werkelijkheid, jongen. Dat is echt geweldig. Kijk, in de afgelopen maanden kwam er een open call vanuit eigenlijk culturele hoofdstad Legacy. LF 2028 heet het. Er kwam een open call, een oproep voor cultuurmakers. Ik wist niet dat ik het was, maar ik ben het. Om met een project te komen om iets tegen eenzaamheid te doen. Gaat uit van de gemeente Leeuwarden. En ik dacht, ja, eenzaamheid, dat is zo'n moeilijk begrip. Ja. Je bent alleen, dan ben je niet eenzaam. Eenzaam is een heel eigenlijk gruwelijk probleem. Ja. En toen ging ik met hen in gesprek om te vragen van, joh, wat soort dingen zoeken jullie? Toen kwamen we op de vraag van, wat is nou eigenlijk het tegenovergestelde van eenzaamheid? Nou, een dag later was ik weer eens aan het hardlopen over de mooie dijk bij Harlingen. Ja. En toen dacht ik ineens, jongen, vriendschap. Vriendschap is eigenlijk het andere kant, weet je wel. Ik bedoel, dan ben je samen, je bent niet alleen. Je vriendschap staat ook voor geluk, elkaar helpen. Dus heel erg samen elkaar. En toen dacht ik, daar ben ik voor. Hier moet ik voor gaan. Dus ik heb een project ontwikkeld, het heet De Karavaan van de Vriendschap. Het is de eerste keer dat ik het hier ga zeggen. Ja. Maar het gaat het hele jaar 2020 gaat het spelen. En moet je niet gaan lachen, beloof je dat? Nooit. Ik ga op de bakfiets door de stad en de 35 dorpen van de gemeente Leeuwarden. Okay. En een aantal dorpen eromheen. Ook nog naar Sneek. Elke eerste vrijdag van de maand. Okay. Dus de eerste keer al op 3 januari. Zo. En steeds op 5 momenten van de dag naar 5 verschillende plekken. Eigenlijk om een feestje te organiseren. Ja, ja. En te zorgen dat de mensen die daar wonen met elkaar, voor elkaar, met een bakje koffie of met een broodje of een andere vorm. Ik ben eigenlijk alleen maar de verbinder. Door naar die plekken toe te gaan. En dan ontstaan er, als het goed is, in dat hele jaar 60 feestjes van de vriendschap. Ja. En tezamen is dat de karavaan van de vriendschap. Nou, ik bedoel, je kent me een beetje. Ja. Maar dit is toch echt wel een droom die uit... Fantastisch. Het is echt geweldig. Nou ja, en weet je, ik wil het ook heel graag hier. Ja. Het is gisteren pas, ik hoorde gisterochtend 9:15... kwam het mailtje. Simon, je bent uitgekozen, want dat waren echt tientallen projecten die zijn genomineerd. 30 november wordt het pas bekendgemaakt. Maar ja, waar anders dan hier alvast. Hè? Ja, natuurlijk. Maar ook, want ik heb er van tevoren met je over gesproken, een aantal weken geleden. Toen was je trouwens ziek. Zat je grieperig thuis. Ja. Ik sta bij je voor de deur. Ik zeg bij je een stom verhaal. Maar omdat muziek ook een belangrijk onderdeel moet worden. Weet je, op al die plekken, dus dat is toch 60 keer, hoop ik dat het ook een podium wordt voor andere cultuurmakers. Om zichzelf te laten horen. Maar ook op die manier gaan we met z'n allen een bijdrage leveren vanuit de cultuur, ook met sport, spel, schilderen, maar vooral muziek ook, om die eenzaamheid te bestrijden. Dus alsjeblieft, muzikanten van Friesland en verder buiten, dit is dé plek waar ze altijd samenkomen. Dus dit is ook de plek waar ik voor het eerst die oproep wil doen. Laten we dit in gang zetten. Ik noem het wel even info@podiumharlingen.nl. Ik noem dat echt even. Meld je aan. Ik ga er ook oproepen nog meer voor doen. Maar het moet echt een jaar lang feest worden. En dat we aan het eind van het jaar kunnen zeggen, we hebben met elkaar, met wat wij kunnen, de talenten die we hebben, de podia die we hebben we gewoon met elkaar die eenzaamheid bestreden. Gewoon kijken of we gewoon mensen kunnen verbinden. Iedereen. Ik vind het fantastisch. Kom er straks op weer terug. Jongen, de karavaan. En dat op een bakfiets. Nee, ik ga je niet uitlachen. Respect, absoluut. Jongen. Jou die op. info@podiumharlingen.nl. Best muzikant. Worst op iedere manier daar een rol in spelen. Kies tussen optreden in Dwarpen. Wat dan ook. Meld die jongen. Podiumharlingen.nl. Ja, jongen. Hou maar op. Griet en Pieter. Ja. Die kop wordt steeds dikker. Nee, valt daar, jongen. Ja, maar de inhoud net. Als het nou mooi binnen de scherm. Hoe is het met Griet Wiersma? Best, jongens. Mooi die wel eens even te treffen hier. Ja. Ze er ook aan boord. Maar het kan bij je hoor. Is nou je album bezig? Ja, dat wordt een hele aparte samenstelling. Maar wel gezellig. Daar komen we nog wel op te spreken. Want ik ga je uitnodigen natuurlijk vanwege het jongensgala. Pieter, met of zonder Berenburg?
Neem dan een slokje of net? Ik denk dat er wel een flesje Berenburg staat, ja. Ik zou die nogal in de war met prachtige Berenburger flessen. Maar als jongensgala, jongens, het is Wessa 4. Ja, de 8e. Ja. De 8e, ja. Het is weer een feest. Het is weer prachtig. Ja, een mooie mensen. Drokantariën? Ja, drokantariën. We gaan vrede laatste repetitie en dan branden. Ja. Ja. De beuken in. Sneeuw los, ja. Dat leest wel heel lang net daar, Willem. Maar dat is en dan halper de oren ding die we doen. Nou, maar niet Fries jongensgala. Want daar ben we beide zo druk met de waanden. Ja. Dus ja, dan zal je, nou, dan doen we dat, maar dat nog, ja, maar niet Fries jongensgala. Want als dat niet in is, dan is het... Het is een soort eikpunt in die hier. Ja. Ja, dan denk je dat je het dan wat rustiger krijgt. Nee, misleren. Ja. Maar ik kan je wel voorstellen, want het is een traditie. Zo staat er zo. Ja, nou ja, de 8e keer. Dus dat is heel mooi. En weer volle bak. En weer een oorprogramma als de jaren daarvoor. Dus weer genoeg variatie, weer jong talent. Weer een mix van alles. Dus ja, ik denk dat het een hele mooie jongen wordt. Mooie gala dus, met een complete band erachter. Ja, onze verste orkest, zeg maar. Ja, bij Wegretsko, met prachtige mensen. Waar hem draai je bij dit keer? Nou, bekend voor Omroep Friesland, voor Noorderwien is Natasja. Kijk, ja. Die is les nog best, maar... Ja, dat is een kanjer. Ja. Dat is hartstikke mooi. Ja, en Berend. Riemersma. Berend, ja. Ik sleet ik een mijns maar steeds. Maar maar ik wel, maar dan zeg ik wel, dit is Berend Riemersma. Ja, zo kan ik zeggen. Nou, Riemersma dus. Nou, en Lotte. Geweldige zanger uit het Ja, ik hoor. En Lotte Broersma. Fantastische zangeres. Ja, en nu zei ik zit ze heim, maar dan... Ja, daar ben ik helemaal blij mee. Mooi clubje mensen weer. Ja. Nou, even zelf vaste krachten, hè, Gurre bij Anneke en Pieter en ik, zei de gek. Still going strong. Ja. Wij moeten ook nog even Anneke feliciteren met die 24 jaar. Ja, prachtig. Dat zei ze, hè? Zeg mooi knappe jonge blom. Nee, dat vind ik nee. Jonge dame. Ja, jonge blom. Anneke, gefeliciteerd als de 6e Sintermees. Geweldig. En die doet ik nog gewoon mij. Het wordt gewoon een groot dik feest dus. Ja, zeker. Ja. Goeie artiesten erbij. Ja, een soort nog dan. Ja. Kan je voorstellen. Zullen we spelen? Ja, dit is trouwens, ze was jongen natuurlijk wel een duet, de Griet en ik. Hè? Op het Fries Jongensgala. Ik zong trouwens ook een duet met Lotte. En mooi Natasja. Wat wil je nou mee? Ja, nee. Dat is clear. Maar dit zongen we dus net op het Fries Jongensgala. Maar dat zit wel in het programma Flemsk. Ja, dan ben je mijn jong weer. Ja, ben je jong. Nou, geef we daar aan even reclame mee. Ik word eerst nummer even. Wat is dat? Ik word nummer eerst. Oh ja. Hoe is het ook alweer? Ik denk waarom. Ja. Daarom wist je het even kwijt, maar dat is waarom toch? Game gong! Ik zorg voor hele steltjes steen. Dan liet ik mijn tezen gaan. Ik zei, tjendai, zei jong, wien wij, ik denk waarom dat docht zo goed. Nee, vergeet ik bij die dag. Als een dream kan sto bij mij. Doch zijst, mij dast, echt van mij haast. Ik denk waarom dat docht zo goed. Ik zoek dus nog nooit staat hoe sta ik in. Doe en ik in uw strouwkleen. Elke stief beet, want het zo heven. Heel wat jaren ben voorbij, maar ik ben nog lieke schjocht mij dij. Het is een feest naar elke dag. Blijf je fotoboeken trouw. Master Sjen Heikestino. Doosijst, tjen mij, sayon, wien wij, ik denk waarom dat docht zo goed. Sjog is nog nooit staat hoe sta ik in, doe en ik in uw strouwkleen. Ook hoor stief beet,
wordt het zo heven. Heel wat jaren ben voorbij, maar ik ben nog lekker jucht mij daar. Het is een feest nog elke dag. Denk waarom dat het zo goed. Ik denk waarom dat het zo goed. Ik denk waarom dat het zo goed. Dankjewel. Wauw. Er is geen rock'n'roll Hall of Fame in Friesland, maar eigenlijk moet het komen. Dan zeg ik je maar er als eerste in. Zullen we het zo op? Zo, Bij Anneke. Hartje. En Gurben. Anneke ertussen niet? Ja, Anneke ertussen. Mooi, gezellig. Toch fantastisch, joh. Altijd gezellig, ja. Ja, mooi. Je maar jong, dus we hebben mijn Vreemdskop paard? Ja, we zijn jong van Vreemdskop paard. We zitten jong in Roden. Ja. In Roden? Oeh, de grens zit in Boedeland. Ja, zeker. Bleekje. En internationaal wel, jongen. Net jongen. Maar jongensgalen, dus alle toeters en bellen, het wordt glamour, het wordt prachtig mooi. Gewoon weer in de lawaai. Gewoon weer in lawaai. Ja. Uw eigen lawaai. Maar geweldige, nou ja, je neemt het leven, Lotte Broersma, Natasja van Tess en haar Highway Patrol win je, dan krijg ik weer even. Leuk hè, met jonge mensen te werken. Ah, prachtig. En als dan shows van het wie vliegen direct zei, dan doen we een greenmank met oude vestjes. En dan is het echt, want in de muziek ben ik zo, als je in die band zei van mooi zonder werk, wat fijntje van me nou, huh? Ja. Dan weet je net wat het is. Wat is het? Nou, dat ken je net. Maar dan vliegen... Zit het op YouTube? Ja, van de vliegen dieren echt, Andries en Ineke, die bij de jonge mensen, die kon dat echt net. Maar die vonden het zo mooi, het oudershuis. Terug zee en skaat en land. Dat andere begon echt van, wat is het mooi. Ja, maar zo mooi, dat met jonge mensen dat weer oppakken. Ze vroeger waren het dus indruiden, dat zit erin. Ja. Maar die jonge mensen kennen dat niet meer. Ik kreeg op psalmfestjes vroeger, weet je wel. Ken je dat nog wel? Bij de meester, weet je wel. Ping, domi. Ik ben wel van het ouders met al die psalmen. Nee, maar dat waren vroeger. Dan kwam man die man naar school en moest psalmfestjes kennen. Ja, nee. Ja, nee. Zie je dat? Ja, nee, ik ben benieuwd. Ja, nou goed. Wat zeg? De Grauwsterwegen. Ja. Ja. Zo mooi. Dit Pieter mij Er zijn een heel soort van die oude vestjes die we trouwens nooit meer spelen. Maar het zijn hele mooie melodieën. Prachtige vestjes gekregen. En op zo'n manier in zijn greenmank, dat is een medley. Is het heel mooi om te doen. En om het makkelijk te doen. Ja. Jongensgalen. Nog één. Ik wil nog één aan. Dit zongen we dus wel op het... Dit wel wel? Ja, mooi. Ik heb Flims, ja. Maar bij Flims doen we het op deze manier. Hè. Bij Flims geven we alleen nog maar één gitaar. Ja. Maar bij Fries Jongensgalen doen we het met de hele band. Ja. Alles erop en eraan. Blazers en alles. Achtergrondkoor. Ja. En het is een hele orfeske, maar dit wordt zeg maar mijn nieuwe single. Nou ja, uw nieuwe single, want ik ken het net zonder griep, dit veske. Dien, Jim, nice. Ja. Pieter, dat completie, want dat kan ik nooit besloven. Maar dat is ook alle keer weer roos. Dat is hetzelfde met de Trode Boer en weet ik het wat. Dus alle keer weer roos. Dan shock hem erom van hoe komt het nou, weet je wel. Ja, we zijn wel aardig op elkaar, ja. Dat is een single van Pieter, maar dan ik weer van Griet Wist, maar ik ben net van de Wol en dit is speciaal dan van Jongensgalen, maar dan ik weer op Vreemdsk. Jim gaat maar even spelen, dacht ik. Het veske gaat door het fenomeen het lange baan schaatsen. Ga je gaan! Ja. Nou, komt er aan. Nog een rondje, nog een rondje, nog een rondje linksom. Heel dit weer hetzelfde, omdat ik onder de aanstreek kom. Nog een rondje, ik kom voor maar één prijs. hudder, importeer maar het is. Ik sta weer op de ijzers, ik snij de bochten om. Een mooi voordeel van een kruising, en denk ik, het gaat on. Ik zal mij in een slipstream, maar de verzeuring is begonnen. Een voetbalveld is fjouwerkant en een ijsbaan is mooi rond. Nog een rondje, nog een rondje, nog een rondje linksom. Hield dit weer hetzelfde, omdat ik over de aanstreek kom. Nog een rondje, nee ik jou neer belees. Hudder, importeer maar het is. Ik let het ijs, het wordt dwaan, ik riet mijn eigen race. Soms riet ik het in mezelf, maar nee, het is geen hart en kees.
Ik hel het uit het jen, mijn vlakke schema's ben ik wees. Een zwembad zit vol water en een ijsbaan is van ijs. Nog een rondje, nog een rondje, nog een rondje linksom. Hield ik bij hetzelfde, want ik oor de aanstreek kom. Nog een rondje, nog een rondje, ik ben een echte Fries. Hudder, importeer maar het is. Heel Leeuwarden. Nog een rondje, nog een rondje, nog een rondje linksom. Haasbek mij hoor. Hield ik bij hetzelfde, want ik oor de aanstreek kom. Nog een rondje, nog een rondje, het is dat ik verkies. Hier ben bloot het vriezen, boeten door is het een gries. Dus had het warmte, dan zak je ik net terug het is. De focus bij mezelf, zo raad je ik net van de wies. Ik zet ze bij een titel en misschien is het vol de prijs. Nou, wat drinkt er nog meer bij is? Ik wil en graag wat ze zeggen en ik vind de held al met wies. Een Engelsman, sorry please, en een Scries vloot op een ries. Nou, ja, al maar al steden, boeterbrei en green het zee. Is hudder, impeteer, maar het is. Ze zijn fantastisch. Elio mij, Dodder Gurbe en Anneke bij en al die horen gasten. Want zo neem ik ze maar even. Dan moet je zeker naar het jongensgala geven. Dan ga je hem gegarandeerd een fantastische jongen. Ik ben er aan een pk'tje. Want ik... Een paar, ja. Want we hebben dan ook altijd gasten. Ja, die laten wel eens een pk'tjes voorbij gaan. Dus er ben nog een paar uur. Maar dat we net voor misschien even zien. Maar... Even via de site van Lawaai? Kaartgame? Ja. Jong, Flimsk, Roden, net stenen met erheen. Succes met album, singles, drukte. Het vers kijken, dan had hij de macht. Dan had ik in de gaten. Dan krijg ik een tekst kwijt. Ja. Maar dan zit er bij jou te lopen, dan begint er wel mee. Ik ben de tekst kwijt, ja. En dan probeer ik weer wat nice te betekenen. Ik vind het zo mooi, je meer moedeloos onpassen dit chaotische programma. Ja, dat is mooi, hè? Mooi, lekker gauw. Je mooi mee in de gaten. We vielen hier dus wel tussen, ja. Jij merkt altijd welkom, jongens. Dankjewel, tot de volgende keer. Dankjewel, Willem. Nog even, wanneer is jongensgala? 23 november. Goed zo. Net stenen, maar erheen. In Drachten, in Lawaai. Ik ben aan pk aan, erheen. Mooi, dankjewel. Ik ga nog naar Berenburg. Ik ga een fles Berenburg voor Pieter krijgen. Dus dat komt helemaal goed. Goed zo, bij deze. Simon, we praten nou nog even. Straks ik nog even. Ik gooi je me aan nog even vers. Ja? Dus, met de bakfiets. Ja, met de bakfiets, hè. Wat een avontuur. Ja, nee, jongen. Hoe zie je dat voor je? Je gaat daar ergens in de kroeg of een zaal, of je gaat ergens, of je laat het er echt op aankomen? Nee, ik laat er niet op aankomen. We gaan het natuurlijk wel voorbereiden, maar elke plek is mogelijk. Het kan een huis en een tuin, een park, een bejaardentehuis, een school, sportverenigingen. Maar nodig je jezelf uit dat je denkt, ik fiets naar dat dorp vandaag en ik zie wel? Of mogen mensen... De hele route, ja. We gaan het nog een keertje duidelijker laten zien, maar dit staat al helemaal vast. Ja. Wanneer ik in welk dorp, in welke wijk, et cetera, gekomen. Weer of geen weer? Ik laat het helemaal open aan de mensen. Weer of geen weer. Dat lijkt me ook magisch, jongen. Op 3 januari, begin februari, maar ook midden in de zomer, in de herfst. Aan het eind van het jaar hebben we 60 keer gehad in dat hele... Dat is toch geweldig? Ja, dat wordt een fantastisch. Al gaat het vriezen, maar maakt mij het uit. Ik ga op die bakfiets. Ja, daar kun je op kleden. Ik kan me opkleden. En wat komt er in die bakfiets? Nou, ik denk ook dat is weer een verrassing, weet je wel. Ook nu nog voor mij, hoor. Gewoon, het is echt de situatie creëren. Er zijn. De bakfiets is wel een bewuste keuze in de tijd van, weet je, heel erg online. Wil ik dit juist heel erg. Het is eigenlijk het toppunt van offline. Back to basic. Ja, enorm. Ja. En er gewoon zijn. En zelfs als het uit de klauwen loopt het uit de klauwen. Ja. Blijft op sommige plaatsen rustig, dan is dat maar zo. Ja. Maar we geven de mogelijkheid aan de hele bevolking, aan al die cultuurmakers, om met elkaar dat feest van verbinding te maken. En jij gaat me er ook bij helpen, hè? Ja, absoluut. En ja, programma, ik kom er. Absoluut. Nee, je mag mooi, je kunt er maar rekenen. Jullie mogen nog niet weggaan, want jullie zouden maar tot 3 uur blijven. Maar jullie blijven nog even lang zitten. Want, ja, we moeten nog even praten. Goed, ik ga naar Renke Skroorta. Die zit alweer achter zijn vleugel. Nou, hoe Frunskip spreutsen, had er hier een Frunskip met de muziek had er bestuurd wel. Ja, ik weet net oors dan dat. Ik zou net weten wat koers het was, maar dat... ja, ik wil wel wat oors van. Of samen. Nee, lekker spelen. Welk nummer kies man? Ik hoor het ze vandaag. Ik wil nog wat zeggen. Het is een nummer, alle nummers, die schreeuw ik gewoon... puur, komt uit mijn eigen lymf. Dus het is autobiografisch alweer. Let het jaren. Renke Skroor.
In mijn teersen best bij mij, in mijn dromen best bij mij. En als ik altijd denk, dan voel ik mij zo vrij. Kan wezen wat ik ben, kan sissen wat ik wil. Dat is pas vast, wel liefde. Soms gist naar links en ga ik naar rechts. Soms liekt het heel wies. Het gaat soms allemaal, ja het gaat soms wel vier. Maar efter al, dan maakt mij blier. Oh, ik houd zo van die. Oh, dan is mij vrij. Oh, de zielen bleed. Oh, jou niet. Oh, jou niet. Ja, mijn teersen best bij mij, in mijn dromen best bij mij. En als ik altijd denk, dan voel ik mij zo vrij. Kan wezen wat ik ben, kan wezen wat ik wil. Dat is bewust, beliefde. Oh, ik houd zo van die. Oh, dan is mij vrij. Oh, de zielen bleed. Oh, jou niet. Oh, jou niet. Soms je staan naar links en ga ik naar rechts. Soms liegt het heel wies. Het gaat soms allemaal, ja het gaat soms wel veel. Maar efter al, dan maakt het mij blier. Oh, ik houd zo van die. Oh, dan is mij vrij. Oh, de zielen bleed. Oh, jou niet. Oh, jou niet. Mooi. Rinke Schoor, straks creëren we nog even een roemte en tijd voor die om nog een trainer noemen te doen. Maar eerst het nice. Mooi. Straks weer bij jullie. Ja, maar even voor de goede foto.
Het is weer vrede midden, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste oeralwerk van Noorderwien live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar wil ik de grauwe fles en Berenburg op het bar staan. Dat is mooi. Al je cadeautjes, luchtfiets, gitaren, luchtgitaren. Heb je al even geoefend, Simon, of niet? Jongen, er kwam niks uit. Simon en Mirjam zitten hier achter de bar. En ik ga nog even met Mirjam praten, want ja, de atelierroute. Ja. Dat klinkt dus dat er een heel paar ateliers morgen de dwaren niet nog. Is dat simpel? Nou, er zijn heel veel ateliers open bij ons in Harlingen. Ja. Eigenlijk ook door heel Nederland heen, maar ik weet het natuurlijk alleen van bij ons in Harlingen. En ze beginnen in Pakhuis de Hamer, op de Rozengracht. Dus een heel overzicht van 35 kunstenaars die meedoen. Ja. En dan is er bij een aantal restaurantjes hangen kunstenaars. Wij hebben zelf ons eigen podium open, waar alleen ik er dan hang, toevallig. Ja, tuurlijk. Nou, je maakt mooi werk, dus wat dat betreft. Maar echt de hele dag terug, kun je mensen oerel dus... 2 dagen. Ja. 2 dagen. 2 dagen Ja, zelfs, zaterdag en zondag. Ja. Ja. Aan de bak. Ja, aan de bak, zeker. Als de prottenwerk hing je? Ik heb veel hangen, ja. Ik pak het mooi even mooi. Goed, morgen in Haars dus. Simon, de karavaan van de vriendschap begint op 3 januari. Ja, dat is de eerste. Ik hoop zo dat het een beetje krap weer is die dag. Nou, ik weet het niet, maar mij gemoer uit. En waar ga je dan naartoe de eerste dag? Nou, dan blijf ik in Leeuwarden. Dan blijf je in Leeuwarden? Ja, dus vanaf nu eigenlijk... Ja, ik weet het pas sinds gisteren doorgaat. Ja. Vanaf nu begint een beetje de voorbereiding voor de eerste keer. En het moet op gang komen. Het is dynamisch. Ik ga niet alles regelen tot en met december. Nee. We gaan gewoon van start. 30 november is de presentatie van dat hele Over de Drempel project. En ik wil hier heel graag gauw nog weer even komen als we weer wat meer weten. Want dit moet gewoon zo mooi worden. Je kon gewoon 1 keer per maand komen. Je hebt altijd wat nieuws te bedenken. Goed, karavaan, de ateliers hebben we gehad. Zijn er nog meer agendapunten, meneer Fuik? Jawel, maar dat bewaar ik voor de volgende keer. Ja, serieus? Ja, echt. Okay. Beloof ik. Nog 1 keer. Muzikanten, creatievelingen, mensen die wat met vriendschap hebben, meld je hem on. Want hij gaat dus het hele hier, de hele provincie terug. Nog 1 keer. Elke eerste vrijdag van de maand. Ja. Dus dat is makkelijk. We gaan door de hele, niet de provincie, maar de gemeente Leeuwarden, de stad en de 35. Maar Sneek ook nog? Ja, is waar. Ik maak een uitstapje naar de Waardhoek en naar Sneek en omstreken. En aanmelden alsjeblieft info@podiumharlingen.nl. Je hebt het net ook al 5 keer prachtig gezegd. Ja, maar we moeten erin drammen. Maar het kan natuurlijk ook via jou. Ik bedoel, dan komt het ook bij mij. Ik bedoel, zo is het niet. Maar alsjeblieft, jongens, niet alleen grijp die kans om je te laten zien, want het moet echt een mooi spektakel bijna worden. Spektakel is niet helemaal het goede woord, maar wel echt een iets waar we met z'n allen naar uitkijken dat het weer de eerste vrijdag van de maand is. Op al die plekjes. En verrek jong, het zijn mooie dorpjes. Dat wist ik eigenlijk helemaal niet, maar 35 dorpen hier omheen. Ja. En ook ik ga ook nog met die bakfiets door prachtige natuurgebieden, want dan denk ik, nee shit, dan moet ik zo en zo fietsen. Ja. En ik denk, jongen, dat is hartstikke mooi. Nou, dat wordt echt geweldig. Kan niet missen. Alleen fietsen, er zit geen motortje aan. Nee, ik weet trouwens, ik zit weer met mijn dikke reden op zo'n racefiets. Ja, maar het is een die dwarpjes niet meer mooi, hè? Maar het is een bakfiets van voor de Tweede Wereldoorlog. Kijk. Ja, wat dacht jij? Spierballen kweken, goed. Succes, morgen. Maar de atelierroute in Haas en de rest van Nederland natuurlijk. Simon Valk met de karavaan van de vriendschap. Dank u wel. Tot de volgende keer. Mooi man. Deal, you got a deal. Oh, je hebt al een vleugel. Oh, dat is mooi. Waar is de pianist? Maar de pianist, dat is Matthijs. Hoi Matthijs! Hey! En waar ben je? Dit is Jonge uit Grauw. Hey! En waar ben je? Ik ben Akke. Mooi. Nou, en wie dan Alinda is die weer uit. Oh, hier. Ik heb mijn jongen. Ja, die is vast gast hier en die mailt me dan weer. Maar ik heb mijn lijstbril op, dus... oh ja, nou, zoals mij. Dat verdwijnt alles. Ik heb nog een hele goed cap. Nee, daar maak ik geen reclame voor. Goed. Wat is jouw streng? Sorry, dat was helemaal net de bedoeling. Even nu te hum, Helly. Hey, ja. Nee, maar wij willen je wel even jongen. Ga je gang, wel bij begin mee. Circle of Life, maar de eerste solo van Alinda. En ik vind het top dat je hem er bent. Jongen, laat je nou weer. Na Tivenya Mabakichi Baba Siviun Yonyama Na
Wauw, prachtig. Je bent je net samen. Jij hebt jongen prachtig en je speelt mooi. Ja. Maar er komt een feest, jongen. Nou, een grutfeest. Grutfeest? Ja, we bestaan 20 hier. Ja. Wij hebben binnenkort, 22 en 30 november, hebben we 2 hele grote jubileumconcerten. Waar zijn we dat horen? In de Grutte Kerk in Grauw. Maar het is al uitverkocht. Dus eigenlijk. Oké, nou, nee hoor. Nee, nou, hoi. Goed weekend. nee, maar ik ben wel heel wies, maar het is natuurlijk geweldig. Ja, nee, je bent fantastisch. Blauw, ja, ik ben een grapje. Ja, Ja, maar geweldig dat het uitverkocht is. Ik ben vrij serieus in Grauw. En, Ja, och jongen. serieus vol. Ja, ik kom net uit Grauw, maar... nee, ja, je moet er nog wennen, hè. Maar het is... Ik ben op de serieuze kant. Nee, hoor. Maar even toch, met gastzangers. Nee, we doen het helemaal zelf. Puur zelf. Maar het concert Jit is jongen overstag. Ja. En dat betekent dat we hele mensen uit de comfortzone. Dus mensen die normaal altijd daarachter rond de tonoor zitten, de jongen met in één keer wat hoort van. En dus we gaan al hier ik een oren rollen nemen op het concert. Dus, out of the box. Ja, dat is wel leuk. En dit is nog in de box of net? Dit is nog in de box. Ja. Welk nummer gaan we dan? Wij gaan nou Kiss from a Rose dan. Oh, prachtig. Live in Noorderwind. Wauw. Hoe lang door het gemiddeld van dat nummer 3 zit? Want het is samen meer stemmen. Nou, weet je, nee.
Nou, Oh, is dit een beetje het koorhumor? het verschilt wel per nummer. Nee, dit nummer heeft wel aardig wat breinbrekers gekost. Het is pittig, denk ik. Nou ja, je maakt alles wel even goed wieten. En nou, dat wordt het dan soms nog wel even. Maar het resultaat maakt er hopelijk ook weer. Ja, nee, ik meer het serieus. Ja, oké. Ja. Ik vind het echt heel mooi. Mooi, fijn. Maakt je dezelfde keuze hè, in nummers? Dat vind ik een mooi nummer. Zijn we daar eens mee aan de slag? Of is er een commissie voor of zo? Ja, we hebben een muziekcommissie. Ja, zeker. We hebben allemaal commissies, maar ook een muziekcommissie, de belangrijkste denk ik. En daar mag je wel wat aandragen, maar die gaan dan ook weer in overleg met Ak of er wel een mooi arrangement is, of er een arrangement gemaakt moet worden. Dus ja. Doe je hem dat zelf of let je hem dat maar? Zo'n arrangement? Of, We kopen het wel in, maar we hebben ook Akke. Ja. En Akke die arrangeert ook. En we hebben ook wel eens een arrangement van iemand anders ingekocht. En ja, dus is van alles eigenlijk mogelijk. Een dik feest ben je kwaad. Ben je al een beetje zenuwachtig? Ja, hartstikke. Ja. Nee, we hadden zin hoor. Maar wist al wat er aan was? Ongeveer wel, maar we hadden gelukkig nog een week om te repeteren. Maar we hadden zo'n soort zin. Zij zei dat het een makje is binnen een week knal. Maar ja, zij is maar... Zo dat weer er al, hè? Ja, nee, maar dat komt alleen goed. Jim redde het mij. Ja, zeker. Mooi. Nou ja, uitverkocht. Hoe net met de 6 weg. Maar de stift al met de hoorn omheen. Ik zit even naar de pianist. Ik moet even... Zeg maar, zit ik even naar een akkoordje. Een akkoordje graag, ja. En dan moet ik hun even de noten Jan en dat soort dingen wat voor het volgende nummer. Nou, neem het maar door. Ja, mooi? Ja. Heel goed. Hang hou, hang hou, hang hou, hang hou. Doe je mij mijn mooiste, liefste, vurigste gypte. Doe je mij de angst voorbij en breng mij veilig in. Vreemde mij de lof die als een vogel mij Houd je mij de liefde Houd je mij de liefde als elke die nooit hoest dat je dus doos nog goed en trouw Liet de meisje wat nimmer nooit nog van mij denken man Loop mij hoe de grenzen van die allerlaatste tuin Doos je mij de liefde Doos je mij de liefde Doos je rond wij trouwen Doos je rond en mij begin Doos je mij mijn zwaar en doos je rond ik niet meer keer De liefde moeder van de troon mij in bestuur Doos je mij de liefde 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 Doos je mij, doos je mij de liefde Doos je mij, doos je mij de liefde Doos je mij de liefde La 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 Doos je mij, doos je mij de liefde Doos je mij, doos je mij de liefde Doos je mij, doos je mij de liefde Doos je mij de liefde Doos je mij mijn mooiste, liefste, vurigste gypte Doos je mij de angst voorbij en breng mij veilig in Pak mij die blinde hoorn en tril mij verder in Doos je mij de liefde Doos je mij de liefde
Wauw, mooi. Dank u wel. Dus dat graag of was dwongen door de rest? Nee, ik word net dwongen. Nee, dit zal jij wel in hoe lees. Ja, Maar, ja. Prachtig. Ja, het is ook een heel mooi nummer. De vertaling. En van Elske de Waal had natuurlijk heel mooi song. Ja. En dat is ook een beetje het voorbeeld waar ik heel soort naar luisteren. Oké. Ja. Is je autodidact of als leshoorn? Nou, we haken gewoon. We zijn een van de jongens. Ja. En dit koor redt oer al mee. Dat is al je... Nou, de schoolleider net. Je had dezelfde gimpjes als ik. Mooie witte neusjes. Ik begon van Mickey. Ja, ik geef van Mickey aan het begin van de Mickey een glamourgroep uit Rotterdam. Die al die van die gelakte scootjes. Maar nou ben je al wat tussen te viel. Ja, nou, dat klopt. Maar ja, dit is ik weer een kledingcommissie die dat uitzocht. Serieus? Ja, serieus. Oh. Dit is geen vrije wil. Nee, ik had Laus Punts gewoon verzonnen. Dat wist wel natuurlijk. Maar goed. En dan mast ik naar het jubileumfeest zeker? Ja, zeker. Goh, wat gaan we het zwier. Even nice zitten in de bierhal. Het is wel een mooi feest. Ja, dat wordt het zeker. Hij heeft nog leed nodig of zeg je hem, dit is wel mooi. Ja. Het evenwicht is er wel. Dat is het, hè? Ja, we hebben van alle stemmen genoeg en we moeten mooi horen. Dat ik gewoon voortgaan dan eerder weer rond. Jammer even. Oké. Veel plezier in Grauw. Ik neem de data net mee, want het is Steve uitverkocht. Hoe ben de plannen verder met het koor? Nou, eerst dat feest maar even. Eerst het feest. Ja. Daar ben we nog helemaal mee bezig. Dat eerst maar achter de reg is. Komt helemaal clear. Dank u wel! Hartstikke mooi. Dank u wel, dames en heren. Ja, pak een bak koffie. Ik dik wel even achter de bar. Renke, de komst naar de break, zeg ik maar even. Want dan krijgen we dat net meer voor elkaar. Kan ik mooi even hier in de hoeken voor de studio praten met Jan Gaastra. En die ken ik al heel lang. En hij is producer van een heel soort grutte evenementen. Maar, zo nou dan, Jan, leuk dat je best. Zie wat bijzonders doen, had ik het idee. Nou. Ja, bots. Ja. We gaan bots doen en daar zit een heel speciaal verhaal achter. Ik geef je trouwens eerst even dit ding, want de vorige keer zou ik je ook iets geven, was vergeten. Het lag in de bar nog. Dus bij deze even de cd-box van Bots. Er zit de laatste cd van Bots ook in. Dank u wel. Guus Meeuwis aan de meedoen, Freek de Jonge, Huub van der Lubbe. Ja, ik zal zo nog even uitleggen waarom heel veel mensen Bots niet meer kennen natuurlijk. Maar, En een bijzonder verhaal, want dat maar staan even dwam, maar die doet even die twee deel. Maar er komt in ieder geval een concert doen en dan even vast en reclame meisje voor dat hele mooie verhaal wat we straks nog vertellen gaan. Dat komt bij elkaar in Zeelands Kaaf komende snij, hè? Ja, aanstaande zondag gaat Bots dus live optreden in Zaalenschaaf. Ja. En het is een gratis concert. Het verhaal komt inderdaad zometeen wel. In het voorprogramma, ik hou niet van het woord voorprogramma. Special guest. Special guest zal Mel van Eldik zijn met zijn Leeuwarden-programma. En daarna vanaf een uur 4, half 5 zal Bots losgaan. Wat voor band is Bots? Vertel dat eens. Hè. Bots is ooit ontstaan in, ik dacht zo halverwege 70 jaar, eind 70 jaar, uit Peter en zijn Rockets. En op een gegeven moment, het is een beetje de groep geworden van Socialistisch Nederland in die tijd. De protesten, 7 dagen lang, wat zullen we drinken, wat zullen we werken. Ze hebben dat een aantal jaren gedaan. Ze hebben natuurlijk een mega hit gescoord met nummer 1 hit met 7 dagen lang. En daarna zijn ze wat op de Duitse tour gegaan. En ja, ze stonden in Rockpalast, in hele grote namen in Nederland wat in de vergetelheid gekomen. Ze waren met een nieuwe cd bezig. 80 jaren en toen overleed de toenmalige zanger. En vervolgens is het toch weer door oudleden van Live and Blues, noem maar op, het nieuwe Bots opgepikt. Er zit nog één, Nout, de bassist, is de enige overlevende nog, laat ik het zo maar zeggen, van de oude band. Maar ja, het is een prachtige nieuwe cd geworden. En ze hebben bezworen, zeker met dit speciale doel, dat ze een groot spektakel van gaan maken zondag. Want dat geven we aan uitlezen. Op een gekke manier komt het ooit weer naar Friesland daar. Dat snijden we dat straks met Jan Gaastra. Maar eerst het Nijs. Die 2 keer. Mooi man. Dank. Leuk.
mij is rest. En geloof, ik voel met je lichaam, mij is drukte als een klok. Ik neem dat mij, op deze dag. Een dream komt uit, voor jij en mij. Dit is een dream van een dag. Till veel wij wakker vrij. Deze dag, mooi, ja, we genieten van die stier. Te kennen die wij als hebben. Ja. Ik neem dat mij op deze dag. Maar dat je kennen, dan vinden wij je zwaai. Oh, ik neem dat aan de hand. Naar je stropjes ga dan. Oh, de blauwe zee. En het kille strand. Dit had wij gestrierd. Maar drop dus en dier. Nee, ik kon dit dus kunnen zien. En dat stier. Ik vind mij maar. Naar je plakje. Alleen nog van tijd in mij. Het is een leer van een dag. En ik vielen wij ons wakker en vrij. Deze dag in de mooie alietje van de stier. Die kennen wij als abie. Rob Friesland, Noorden weer live, bij Willem de Vries. Ja, en ik geloof dat ik nu al live ben. We zitten nog even te soundchecken, dames en heren. Noorden weer live. Jeroen Baba, Salaze Spilieren. Yo! Dank u wel! Ja, we geven... Nee, je mij nog lang naar de hoes. Goed. Dames en heren, we hebben Jeroen Baba live. Ze zullen straks optreden. Had alles te krijgen, maar een bijzonder verhaal. Ik kan je me voorbij vertellen. Maar ik ga eerst nog even naar Rinke. Want Rinke zou nog een trainer noemen spelen. Rinke, welke kies je aan? In de storm van mijn lippen. Dat je past perfect bij dit waar. Wist ik dit? Ja. Rinke Snoor, dames en heren. Live in Noorderwien. In de storm. In die negen zag ik leefde. In die negen zag ik trouw. Waar kan dat nog zitten? En daarom viel ik voor die. Die nergens is er meer, daarom houd ik toch van die. En daar is mij gewoon geworden. En als het zo is, kom maar bij mij. Want ik houd van die, liet is zelfs vrij. Liet is zelfs vrij. In de storm van mijn leven, ga je stoot er van mij. In de storm van mijn leven, liet is mij ik vrij. En wie het zuster, en de zinnen schieten net, zelfs dan, ja zelfs dan, wie stoot erbij. Oh ja, in eigen zag ik leefde. In eigen zag ik trouw. Waar kan dat nog zitten? En daarom viel ik voor die. Die ergens is er meer, daarom houd ik toch van die. En toen is mij gewoon geworden. En
als het zoist. Kom maar bij mij, want ik hoor van mij. Lid het zelfs vrij, lid het zelfs vrij. Ja, in de storm van mijn lippen, ja, die stoot er van mij. In de storm van mijn lippen, dit is mij, ik vrij. En in het wie het zuster, en de zinnen schieden net. Zelfs dan, ja, zelfs dan, wie stoot erbij? Wie stoot erbij? Rinke Schroon, tegen dank voor je komst. Hartstikke leuke projecten de komende tijd. Schreeuwen blijven. Dan komt je maar weer. Ja, graag. Oké. Mooi is het weer. Rinke Schroon, dames en heren. Mooie gast hier op Vreten Mickey. Aas Jeroen Babbelijf. Ben je ineens weer naar Jan Gaarstraat aan? Want ja, dan hier we het verhaal over Bots. Komende snijden, Seele Skaaf. Vergeet interesse is ik er maar even bij, maar dan krijg je sowieso een hele mooie muzikale migje. Het verhaal, want hoe komt, nou ja, zeg maar, wat is de bijzonderheid van Bots, is maar? Nou, ik werd begin dit jaar, zo februari 2019, gebeld door ene Herman Huging. Ik had hem nooit van hem gehoord. Bleek later de zoon van Keimpe Huging, de stadsreporter hier in Leeuwarden te zijn. Oud-Leeuwarden, Herman Huging. En die woonde in Den Helder en die wou graag een afspraak met mij maken. Want hij zocht een betrouwbaar iemand waar hij geld naar over kon maken. Want hij had niet zo lang meer. Maar hij wilde toch graag een concert van Bots in Leeuwarden neerzetten in zijn oude stad. En nou, dat overviel me natuurlijk wat. Ja. Een week later afspraak gemaakt in Zalen-Schaaf. Ik had ondertussen Bobby Veenstra erbij betrokken van Zalen-Schaaf. Ja. Afspraak gemaakt en daar kwam inderdaad een busje aan met een prachtige rock'n'roll-achtige rolstoel met allemaal zuurstofflessen. Bleek zwaar COPD te hebben. En ja, wij hebben toen gezegd van, nou ja, dit vinden wij zo'n mooie wens, dit gaan wij doen. We hebben natuurlijk gehoopt dat hij het nog zou halen aanstaande zondag, maar hij is een paar maanden geleden overleden helaas. En ja, we hebben het hem beloofd en hij heeft al zijn spaarcentjes naar mij overgemaakt. En daar kan ik dan Bots van betalen. En het Melvin van Eldik dan in het voorprogramma Zalen-Schaaf wordt er gratis beschikbaar. Het PA ligt, alles wordt gratis beschikbaar gesteld. We gaan ook, het is gratis entree. Pay what you want gaan we doen. Ja. We zeggen er wel bij van, er komt een bus staan, gooi er wat in. Want als er wat overblijft, dan gaat het naar de stichting COPD. Okay. En, maar voor de rest kan iedereen komen. Dus iedereen die, dus de socialistische grondslag. Als je geen geld hebt, mag je ook naar binnen. Wat prachtig. Heeft u koest hem dus net, maar wat voor man wie het? Wat wist hij intussen? Ja, dat hij al vrij lang ziek was. Ja. Een oud Leeuwarden, een oud hippie. Behoorlijk sociaal-maatschappelijk bezig geweest ook in Leeuwarden vroeger. Gecollecteerd op de Werzen voor allerlei goede doelen, noem maar op. Dus een beetje het past wel in het verhaal Bots, zeg maar. Sociaal en links. Sociaal en ja, links natuurlijk. Hè. Dus het wordt een linkse middag, dat kan niet missen. Al die rare hoedjes op. Ja, ja, ik weet het niet, maar het zal wel rood worden, ja. Pay what you want, dames en heren. Zalen-Schaaf. Hoe laat begint het, Snij? 3 uur is de zaal open. Melvin van Eldik zal ongeveer 3:30 beginnen, 4:15. En dan vanaf 4:45 tot 6 een live concert van Bots. Geweldig, man. Dank u wel voor het materiaal, maar helemaal bedankt voor het verhaal. En mooi dat je dit zo oppakt. Dat is hele familie. Want ik geloof dat de zoon, die komt ook nog wel? Ja, Keimpe die heeft ook heel veel in de public race, de PR gedaan voor dit verhaal. En is er enorm mee begaan ook. Het is voor hem natuurlijk helemaal een emotioneel verhaal. Ja. Natuurlijk zijn vader die dit nog wilde. Dus we hebben het echt met z'n drieën, Bobby, Keimpe en ik, hebben dit verhaal met medewerking van een hoop mensen trouwens toch van de grond gekregen. En ja, wij hopen natuurlijk dat er toch een paar honderd mensen op afkomen zondagmiddag. Het stenen met erin. Dank u wel. Mooi dat we dit oppakken en mooi van de man. Hij leeft dan net meer, maar inzien. Nee, nalatenschap zoek haar wel. Ja, erfenis, ja. Gedachtenis, ja, bedankt. Dat wordt ook even ziek. Kom maar de snijden feest. Bots dus, Zalen-Schaaf. Jan, dank u wel. Goed, Jeroen, je moet staan man. Je moet spelen hier belikje. Hoi, hoe is het? Ja, best. Hè? Hoe is het? Ik ben Jan. Mooi, hier zitten Jan. Ja, samen met je. Hallo, ik ga een beetje bedenken. Hoe is het? Dennis. Hoi, Dennis, hoi. En Johnny. Hey Johnny, en doe? Hey Berend. Hey Berend. Nou, maar stoe Jeroen. Hey Jeroen. Tiet net hoor hier. Nee, dat is Evelien. Ja, hoe is het met hij? Goed. En muzikaal, alles wordt opstarten of best al wel een tijdje bezig? Nee, we zijn wel toen een skofje bezig. Dus zeker één achter?
Ja, daar is achter. Ja, nou goed, inderdaad, dat is ouderdom. Ja. Maar mooi is de best. Ja, zeker. En je zult wel feestje vieren? Zeker weten. Ja. Ja. Maar komt er nog wat, in hoeverre best bezig met platen, cd's, singles of gewoon lekker spelen? Ja, nou, we hebben een noemer, hè, die doen we haast. Ja. Dat is een Nederlandstalige noemer, dat weten we haast wel uit. Ja. En daarnaast hebben we een paar knallers meegenomen, die gaan we doen. Ja. En ja, we stiepen vanzelf. Ik kom een weekend in de kroeg, dan staan we met de hoenekop en doelezen. Landswelvaren. Landswelvaren. Ja. Mooi man. Vijf van Friesland. Ja. Ja. Ja, mooi man. En we spelen je? Zeker, ik wil los. Waar beginnen wij? Begin van een dag. Ik vind het echt te gek dat we binnen jongens. Jeroen, Baba, live naar de buurt! Hey! Ik neem daar mij op deze dag. Uit alle druk de stress, ik gooi je bij. Ik val mij in mijn bakje, onder waar we zitten. Ja, daar wil ik je graag maar daarheen. Dat vinden wij dus rest. En de rot, ik val met je liefje, maar is dokter als het wordt. Ik neem daar mij op deze dag. Een dream komt uit voor jij en mij. Dit is een dream van een dag. En vieren wij wakker weer vrij. Deze dag die in me mooi, ja, geniet je van die stier. Die kennen in mij ook zo aan. Hey, hey! Ik neem daar maar op deze dag. Maar dat je kennen, dan vinden wij je zwaai. Ik neem daar onderhand naar je mooie eiland. Onder blauwe zee en het hele strand. Daar had wij gestrierd, mijn droomtes en dier. Nee, daar kon ik dus kunnen zien en dat hier. Ik neem daar maar op deze dag. Naar je vlakje, alleen het voor jij en mij. Dit is een dream van een dag. En vieren wij wakker weer vrij. Deze dag die in me mooi, ja, geet je van die stier. Die kennen in mij ook zo lief. Dit is een dream van een dag. En vieren wij ons wakker weer vrij. Deze dag die in de mooi, ja, we genieten van die stier. Die kennen in mij ook zo lief. Dit is een dream van een dag. En vieren wij zo wakker weer vrij. Deze dag die in de mooi, ja, we genieten van die stier. Die kennen in mij ook zo lief. Dream van een dag, dream van een dag, dream van een dag, dream van een dag, dream van een dag. Hey. Voor het volgende versje. Dat heet Weer een Fries is. Nou, hier in ieder geval. Friesland, poppen, dat is een rij jongen. Kijk dan een bouw, neem ik in de bloemen. Ik zit al de dok, bij jou neer de dok. De wijn, sfeer net zomaar op mijn kop. Dan ben ik het gewoon, nu is hij te lang. We gaan voor het plakje van Nederland. Friesland is pret, Friesland is mooi. Je bent op mijn stuur zitten, dit is de raai. Ja! Wel een Fries is een waai. We willen schijnt gewoon kwaad. Ik kan er bij, wel een Fries is een waai.
Ja, Jeroen. Daarom heb ik daar en dan ben ik heel graag hier te gast. Wat een power, man. Lekker. Ja, dank u wel. You still got it. Ja, uitlaatklepje. Ja, lekker hè. Heerlijk. Hey, nu staan we toch bij elkaar, de stoere kerels. Maar er is wat bijzonders van. Je mag een Nederlandstalig noemen. Maar ik vertel het verhaal zelf maar even. We gaan een bijzondere gast hier, Joert. Goeiedag, welkom. Hoi, ik ben Jaap Seidsma. Ik zit in Florenstaten. Johannes wie hier vorig jaar ook. Ja. Nou, daar zit ik dus ook. En dat is van meestal mij MS en chronische ziektes. Okay. En toen ben ik Harry zien komen. Dat is een beetje de manager van de groep. Ja. En ik wil graag een noemermeidje. Want ik denk van, ik vind het wel leuk om een noemermeidje van mensen die dus altijd pijn hebben. Die dus chronisch ziek binnen. En de mensen zei, ik denk, het lijkt me leuk. En toen had Harry me met Jeroen in contact gebracht. En Jeroen zei gelijk, ja. Wat een leeuwen jongen, hè. Want hij zei gelijk, nou dat mag we eens een proberen. Daar ben al even iets mee, Jeroen. Ja, al jaren. Ik weet mij, hè. Maar ik kan me voorstellen. Even hoe je hem ziekte, want dat had hij een hele leven dus al of niet? Nee, ik net. Dat is bij mij uit de nek gekomen toen ik een ongeluk gewoon had in de jaren 80. En toen kon ze het net opereren. En dat is gewoon, door die jaren heen, want ik hoor ik in mijn pensioen. Ja. Dus door die jaren heen is dat minder geworden. Ja. Dus van 1980 ga ik al wat leest. Maar de pijn wordt steeds erger. Er zijn zenuwen die gaan hun eigen gang. Kies dat je een medicijntje slikken of is de pijn gewoon alles hoe heersend? Alleen maar, nee, ik vind geen medicine. Dat jouwt al niet niks. Ik ben bij de pijnkliniek, ik kies er niks aan doen. Ik ga in een revalidatie zitten. Maar toen destijds zie ik het een beetje moeilijk, hè, Jeroen? Nou. En, er komt zo'n kereltje in. Prachtig, toch? Zo'n band trouwens. Ja, ik zei, ik weet het net wel vol. In mijn leven. Ja, sorry, heer. Nee, dat mij. Emoties jaren het op het leven. En dan zei Jeroen van Pot, verdikken, wat gaan we doen aan? Ja. We gaan een nummer van die maatje. Nou, zei ze, kom maar. En ik heb wel steeds, ik hoor het steeds nog vol en het gaat nog steeds. En ik ben blij dat we een nummermaatje maken. En dat hebben we in het vorige al in de studio geweest. Okay. Dus ik moest maar een papiertje meenemen, want ik denk, ik kan het nog horen. Want het valt net mij van muzikanten om een nummer op te nemen. Dus het is er net best heel, hè, van dat maakt zo'n wat zien of 15 keer. Ja, en weer. Zo ik wel, nou. Zeg het maar wat? Ja, we proberen het. Jeroen, hoe heet het? Ja. Laat mij mijn eigen gang maar gaan. En jongens toen mij of lust het lekker? Een lied steken, maar ik dwaar het haast, hè, dus ik praat een beetje. Laat Jeroen maar zingen, want dan wist wel dat Jeroen het heel goed kennen. Ik vind het een grote eer dat je hem dat van de week hier in deze studio doet, Jeroen. Nogmaals de titel? Laat mij mijn eigen gang maar gaan. Oh, hij moet er even een goed zijn plakje vinden. Hij moet even aan de kant staan, dames en heren. Ja, zo werkt het dan. Goed. Ja, we komen er altijd. Nou, dan geven we toch maar de oors om. Dames en heren. Ho. Ja, inderdaad, get best. Goed zo. De studio is van Jim. Dank u wel.
Bedankt voor het begrip en een luisterend oor. Ik heb de eigen regie over mijn leven. Ja, nu zit ik door. Ik bepaal zelf wat echt telt in mijn leven. En het is mijn eigen keuze om wel of niet op te geven. Kippenvel, dankjewel. Jeroen Babbelief en dankjewel. Kippenvel, zei dat wel, ja. Geweldig. Ik vond het heel bijzonder, dankjewel. Prachtig. Dat ik ken. Tot de volgende keer. Ja, dankjewel. Goeie. Tot de volgende keer, Jeroen. Dankjewel. Bent, dankjewel. Ik ga nog heel snel achter de bar even praten met mijn hond om mensen. Want dat had ik wel alles te krijgen met na weken. Werk hier, het prachtige kroeg, met z'n allen in het dorp. Hadden ze dat met z'n allen in leven houden en na weken het feestje, hè? Ja, als je van het feestje mag bij een mail weten, zit je puur voor die promotie, zou ik correct. Dus, Na weken het feestje. Bedankt voor de plaat trouwens, fantastisch. Ik let hem even zien, dames en heren. Alsjeblieft. Ja, nee, echt serieus. Heel mooi, heel mooi. Feestje bouwen dus. Ja. Oldschool, hoenekap, inpluggen en lekker de beesten zingen? Ja, ik denk een ongelooflijke knallen, denk ik. Ja. Jeroen Babba erbij? Ja, Babba, doellezen. En wat komt er nog mee? Gewoon heel soort mensen, gewoon gezellig, volle baak. Ik geloof dat er nog maar een paar kaartjes over binnen, dus mensen moeten bijwijzen. Je bent mooi op streek, hè, joh. ja, het kan altijd beter, hè? Altijd beter, hè? Ja, dat wel, hè. Maar ik ben aan het verbouwen, dus wel wat extra. Ik zeg al, je doeken eromheen hingen, ja. Ja, hoe ver ben je hem? Nou, hartstikke. Als het volgende week komt, dan kun je het even zien. En als de andere kleine onder is, dan wat jij er komt, dan... Maak even mijn kleur. Ja, dan waarderen we nog mee, hè. Hoe kun je meestal kaarten kopen? Via de website www.caféwerken.nl en in het café zelf. Ja. Vretemiddag, vanmiddag hier voor jou roeren. Dat is dat, dus maar het opzetten. En sneun, snijn, Tuesday. Nou ja, dan ben ik al uitverkocht haast, denk ik, hè? Jeroen? Dacht ik even, ja. Dank u wel, dames en heren. Goed, Nijwieken. Werk hier, net staan maar erheen. Dit is Noorderwind Live. Hoi.